Vanuit een mooi droeg het heidenskip van het en welkom bij de eerlijkse nationale vierleermanifestatie. Een bijzondere editie dit hier. Het is de 34ste keer dat het heidenskip het van me krijgt om deze bijzondere wedstrijd hier te organiseren. Nou, waarom is dit zo'n bijzondere wedstrijd? Dit is een iepenwedstrijd. Vrije inschrijving. Iedereen die denkt van nou, ik wil ook wel eens lepen, die kan hem hier inschrijven. In dat geval moet je je maar eens even melden. En dan kun je via kwalificatie plaatsen voor een volgende ronde. En uiteindelijk zullen de beste 48 leppers in een finale strijden om de NWM-prijzen. Nou, dan moet je er nog wel wat werk voor verzetten, want je zit voort net in die finale. Want er binnen natuurlijk drompelafstanden betocht. Kijk, om voor te komen dat er straks alle 210 deelnemers tronstromen naar de finale. Nou, daar is geen plak voor. Er is dus een strenge selectie. En Hendrik Murk, wij weten precies wat de leppers springen moeten bij de jongens, famkes, junioren, vooral je senioren, om recht op een finale te krijgen. Hè? Klopt helemaal, Frederik. Bij de famkes is dat 4 meter op een lietsebatten. De jongens die met een limiet van 16 meter springen en bij de senioren die met een limiet sprongen worden van 18 en een hele meter. Dat is dit hier maar een heel meter verhegen. Mijn reden, hè? Ja. Want verleden keer hingen ze dat nog net. En toen die blikken dat het gemiddelde niveau behoorlijk omheen sketten is. En als je dan in steeds van 16 finalisten bij de senioren in 22 plaatsen maakt, dan wordt het wel een hele lange drege jong. Ja, dat moet je eigenlijk net. En dat gaan we Joert helemaal geen verlet van, want ja, krijgers in de rest van Nederland en Friesland, het waar zal ons toch bepalen wat je mogelijk is. Het is één voorwaarde voor het vierlep, of eigenlijk twee. Het mij net boven windkracht 5, 6 waaien, nou daar zitten we krijgen onder. En het maar droeg wezen. Ja, nou ja, die buienkans, ja, die blijft natuurlijk voor mij. Maar zolang het droeg is, word je naar hartelust kwalificeerd. Het programma is naar voren hellen. De kwalificaties binnen alle keer al een oeren tot oorloeren jedder. In de hoop dat we misschien jong toch een finale krijgen bij droegwaar. Maar ja, wist wat het is, Frederik? Bij die kwalificaties, het scheelt natuurlijk dat je bij je eerste sprong al de afstand deppen om die finale te hellen. Ja. Dan kan je als het ware naar een huis net, want je wil je natuurlijk omhangen, maar dan ben je van no clear en dan kan je van de mensen af van de jongen in de finale springen. Maar als dat vrij sprong van de dit zit er goed uit. En die lijn die daar in samen met leidt, Hendrik Murk, die leidt op 18 meter. Nou, dat betekent dat deze jonge man, waarvan we de namen nog even schuldig binnen, want ja, er zijn een hele grote kandidaat die normaal gesproken nooit springen, die net op uw lesje, of net op uw netvlies staan. Maar 18 hele meter is in principe genoeg om jong mogelijk in die seniorenfinale op te treden. Ja, en dan hoef je inderdaad alleen nog maar die drompelafstand, die limiet te hellen en dan kun je ophouden. Het is Wolsa en dat is wel sneu. Want laat ik even een voorbeeld aan. We hier niet krijgt boeten uw beeld. Hier een Bouke de Jong. Die begon hier in het heidenskip met een sprong van 20 meter 76. Een dik persoonlijk record. Ja, en die is dus vermid je voet clear. Ja. Alleen nog in de finale begint hij weer op nul. Ja, en dat is ook wel een beetje de charme uit de Wossa. Stel het Bouke aan het einde van de middag dat de eerste afstand is, maar de jongens laatste leppen. Dat zie ik zo'n iets voordeeltje wijzen. Ja. Maar goed, ja, het is krek als maar de Keningklep. In de finale begin je weer op nul. En dat, ja, dat binnen de regels van de NWM. Ja. En dan mag je dus als lepper een beetje oorstinken, hè? Want je hoeft nou absoluut net maximaal te gaan. Je mag er gewoon als senior zijnde 18 hele meter springen. Precies. Dan ben je in elk geval finalist. En als je dan als eerste of laatste maakt, dan maakt het in dat lucht eigenlijk net volle minuut aan. Klopt. Persoonlijke records, omdat het wel een officiële wedstrijd is, worden natuurlijk wel erkend. Hè? Dat is alleen wel officieel. Dus ja. Voor Bouke de Jong betekent dat die 2076 een prachtige verbetering van zijn 2069 als PR. Ja. En dat zeg ik, ja, jammer dat we net op beeld hier, want hij kreeg wat te betiend voor u. Maar het is natuurlijk een fantastische sprong. Wat dat betreft het publiek al op de banken. In de top. Ja. En geef eruit. En zo kunnen we bijvoorbeeld melden dat bij de famkes Berber Haanstra van de man of eerder al tredje 25 noteerde. Nou, dat is echt een dikke PR. Maar ja, bij die famkes,
Dat is nodig. Ja, 4 meter. En 4 meter. Bij de Famkes is dat echt wel een reglementietje. Het is looplossa verenigd, hè. 8 in eerste instantie oor naar de finale. Ja, maximaal. Ja. Mochten dat er bijvoorbeeld Zeuswijzen die het 4 meter sprong hebben het onvult, maar de heeste 3 meters. De lokken al. En dat zo'n trekje voor Salto natuurlijk. Nou, daar hebben we een grote kans bij, denk ik. Ja. We zullen de eerste wiertsprongen ik al wat verschijnen. Nou, we zullen jou Joet van een midje in elk geval continu op een hechte houden. Mochten er ontwikkelingen wezen met rijnbuien of verhoringen in de schema's. Want er zijn verschillende scenario's. De hoop is dat het een gewone wedstrijd blijven kan met van een midje kwalificatie van de finale. Het zou kennen dat vanwege het waar de finale mogelijk terugkomen moet naar Snijm. Dat is een optie. En er is nog een derde optie, maar dat kennen we eigenlijk al net meer. Dan hier ze besluiten Marten dat iedereen van midje 3 keer springt. Precies even. En dan ga je na 3 sprongen ook een uitslag. Ja. Maar ja, dat is natuurlijk net in de geest van de NWM. Nee, want dan wordt het al een wedstrijd van midje. En eigenlijk is nou juist de charme dat kwalificeren voor de finale. Juist. Dus, Dus het is voor u ook heel spannend dat wij hier van Janne nog zitten. Of dat wij vannacht even een hoestuk in van een kwart sliepen en hier dus morgen melden. Maar dat is stiekem een heel tentenkant, Frederik. Hè? Dus Oh, dan kan misschien ik ergens uit van huis hier. Ik weet maar hoe dan ik. klinkt heel gezellig. Morgen willen we Harry op hechten en alle mensen die terugkomen naar de finale. Nou ja, dat kunnen we jou in elk geval wel melden, want die lijst houden we van jou bij. Het gaat om 16 senioren en alle andere categorieën leveren je 8 finalisten. 8 junioren, 8 vrouwen, 8 jongens en 8 famkes. Op de batten bij de senioren zoek ik nevens mij staan. Ik ga even zeggen dat ik het verkeerd joh. Ja. Dat lijkt het mij Jarig Wienstra, oud jeugdkampioen, Wezen. Is weer wat begang te liepen, springt wat tweede klas. Maar ja goed, dat is wel een jongen met een persoonlijk record van 1869, toen weer nog junior onder de sprong. Dus ja, als dat je het web produceren zo, Het er mooi lobby. schoot er voorlopig gewoon mee. Ja, absoluut. Nogmaals, je moet er nog wel in de achterholen houden. Als er 12 mensen voor de 18 hele meter springen, ben toch alleen nog de bovenste 16, de bovenste 16, die gaan naar de finale. Dus nog maar Santje, die kan wel 9 meter springen, maar als hij Santje dan bewust, Precies. ze is toch op een bult, jong. Dat betwijfel ik. Nee, er kan maar 16 finalisten. Oké, dat is Ja, een dus regel dit. is afpraat omdat ze verleden dier erachter kwam Oké. dat het ooit gewoon te lang wordt. Ja, Dat is dus een concessie die de NWM die dwangmatten had. maar ik zie die NWM-commissie, dat is natuurlijk een stel cowboys bij elkaar. Fantastische, ik ken ze al een beetje, fantastische kerels. Maar dan spring ik in mijn eerste sprong, Frederik, 1872. Ja. Ik ben plaats voor de finale. Ja. In de eerste groep ik nog. Ja. Maar op het einde van de rit bleek dat er in één keer 18 man binnen die voor die 18 hele meter. En ik ben een Santje wil. Ja. Want hier graag sprong 2 en 3, net wat je wil. Die meeste wil ik nemen. Oh, dat mooi wel. Ja, de hoest net te stappen. Op welke Maar maar als je dat wie- terug in mooi. Wij kennen als de wedstrijdleider moet even vragen. Ja. Je dan wel in de buurt. Als dat misschien toch wat wel goed Dit ziet is. er net uit, hè? Ja, de meester gaat hij naar die 18 hele meter. Nee, Wollenhegen Santjes. Ja, Ja, zeker. Dit is 17 meter, denk ik. Keurig hoor, dit is... nou, wordt een interessante stelling. Dus daar zal hij tevreden mee zijn. Ja. Heel mooi. De wedstrijdleider is onderwijs. Tot nu toe Zit ze heel belangrijk. 3 finalisten bij de Wij zien nog even mij een vraagje. Is het dit ISA dat er maximaal 16 senioren in de finale springen? Of springt iedereen die 40 als 18 hele meter sprong in de finale? Iedereen die verder dan 18 hele meter springt, die zit in de finale. En als er minder binnen, dus minder mensen 18 hele meter springen, dan wordt het omgevuld tot 16 springers. Maar dat kan direct 40 worden. In het ergste geval wel ja, maar daar gaan we op dit moment daar net vooruit. Nee, precies. Nee, maar dat zullen zich 20 meest gebeuren kennen. Theoretisch. Maar dat we bezenden in de mythe natuurlijk net van niks een hele meter een week in. Dus Nou, jij, het is dan weer ons. ja. Nee, maar dan ben je eruit verenigd. Die verhuis ik elke keer weer aan. Hebben we het voor opgelost? Ja, nou ja, het is een sport in ontwikkeling. En er Ja. wordt elke keer 40 sprong in de breedte. Dus ja. En mijn opmerking natuurlijk een stelletje cowboys. Dan wil ik maar zeggen dat dat fantastische kerels binnen. Want Ja. voor de 24e hier wordt het georganiseerd. En ik weet bijvoorbeeld
bijvoorbeeld van een Wim van der Meer en een Rudy Walter, de twee hoofdcowboys, zeg maar zeggen. Die toch het ik al voor de 24e keer. Hè? Dus die, echt petje jou, je hebt het hier deel zetten, want dit is een fantastisch evenement. Het is een begrip aan, hè? Ja, Dit is een van de haarprijzen die er te winnen binnen. absoluut. Zo, hij valt net onder het FLB-wedstrijdkalender. Nee. Maar deze wedstrijd telt net mee voor een klassement. Het is echt een losse wedstrijd, maar zo, persoonlijke records tellen wel. En die titel, dat is een titel die elke leerper heel graag in elk geval in je leven in zijn bezit hebben wil. Ja, die moet er eigenlijk bij, hè? Dan ben je een grote meneer, als je die titel erbij hebt. En zo weet ik bijvoorbeeld dat een jongen die het Nederlands jongensrecord in handen had en die nou een Fries record had junioren is, Ja. Wesse Broekstra, die had de NWM nog nooit gewonnen. Nee, blik je. En dat stekt toch. Op een gegeven moment begint dat wel nog niet te kriebelen. Ja. Dat loopt meteen. Nee, hij is weer hier van de topfavorieten. Ja, maar ik wist hem met hem straks natuurlijk gewonnen, maar even plaatsen voor die finale. Dus zo, jij rijdt met de Famkes Jelske Terpstra en die docht een hele goede gooi naar de plaatsing voor finale. Maar we zullen even aanwachten wat voor afstand wat er dadelijk van haar op het boord komt. Zij is op dit moment in Friesland de nummer 2 in het Famkes-klassement. En grote kans hebben we voor de Friese titel. Jelske, denk je dat hij in de buurt van de 14 meter al best of is het nog correct ermee? Nee, Oké. Nou, ze denkt zelf van krijg nog net. Oeh, hier hebben we Jurre de Jong. Burgum. En dat is net Samarie. Want dat is de titelverdediger. ja, verrekt dat de vorige bij de jongens, hè? Zeer verrassend won die toen de jongenstitel. Mooi, centimeter 47 toen Ja, bij de jongens. Dat is ja. gigantisch, ja. En die dacht je een goede zaak. En hij hebt al als eerste in die tweede groep, Frederik, hè? Ja. Dus de eerste groep is daar ook geleerd. Heeft hij het meest krijgen ter plaats, rechtstreeks van die finale. En dat betekent dus dat hij eerste... Nou, hier hebben we een senior die hierheen ging gooien wel. Zo, ik ben netjes, hè? Ja, de 18 meter line. Maar dat hele baltje daar loopt op 18 hele meter. En dit zit er volgens mij tussenin. Dus het zullen een 1824 en 1830 misschien maximaal wezen. Ja, in die zin hadden ze wel leerd, want ze willen natuurlijk net weer 22 finalisten Nee, gaan. dat is inderdaad, dat is kijk het hele meter. Hè? Nou, zo ik zei ze lezen, laat hem op nieuwtje. Ja, Dan kun je het al in omvallen in 16 het deelnemers. Maar goed, ik zit nog in de weg. En die man die redde hem prima zelf al jaren. Dus precies. tredje 66 keer weer melden voor Jelske Terpstra. Nou ja, dan zit ze voorlopig overal bij de Famkesgroep op een tweede plakje achter Berber Haanstra. Dus ja, dat zou een ei van de rit genoeg wezen kennen. Maar ja, er komen natuurlijk nog een paar kanonsjes. Dus ik denk dat zij de tweede trainersprong de stok toch een beetje verder hebben. Ja, want Ze hebben op 7, hè, zij. absoluut. En CL's gewoon natuurlijk mooi naar de finale. Want ja, die kent toch wel de van Friese begrippen een hele mooie afstanddeel zetten hier. Zo mee naar de finale. Maar is het een Dit Dit is is Marije Zorgdrager van Snelling? van het Huidenschip. Kijkers is inderdaad... Peer van 427, dus het zou er iets zitten moeten, maar het komt er nou even net uit. We daar het niet weten. Iets te volle risico. Want de win, Frederik, dat ik nog een dingetje. Ik roei hierheen en toen zeg ik wel, ze hebben wol, ze met vol in de wien op, hè? Een beetje scheven voor Ja. en hij is wat vlagerig. En dat is voor een sprong wel heel vervelend. Dat hij Precies. constant is, kist er nog een beetje op lepen. Maar ja, als je de verkeerde vlaag ziet, Nee, precies, dat scheelt een krek even. ja, dat maakt het wel wat extra moeilijk. Ja. Maar ja, wat makkelijk weer hoe je erin wordt. Hè? Nee, zo simpel is het. Ja. En zo simpel als het eruit zit, zo moeilijk is het eigenlijk. Dus 18 meter 32, dat noteren we krijgen van die Mathieu van Vuren. Nou, dat is krek in 18 hele meter. Zijn tweede sprong, dus hij wordt in de wachtkamer. En hij zal ongetwijfeld hoopje dat er een PR misschien krek net al iets springen van 18 hele meter. En dat hij misschien met een onopvallende 14e, 15e of 16e afstand dan alsnog jong die finale springen. Maar bij het in eerste instantie maar Roejon. En dat kan niet wel een beetje worden, maar dat was hij weer rustig aan.
zeggen krijgt de middelste batten bij de jongens. Ferran Houdijk. Jonkje ik mij een PR van 8,64. Ja, Het is ongelooflijk. absoluut. Maar goed, die maakt nou eerst maar eens even, wat hadden jongens? 15 of 16 meter. 16 meter. Ja, 16 meter en dat is toch wel een, dan moet je toch wel een protagoed gaan. Bij toppers ik jongen, dat een limiet springen toch oors is dan... Oeh, hier bij de Famkes. Daar hebben we onze Fries getroffen. Noah de Boer. Jammer dat Die had nog 2 sprongen hoor. En op de vierste kans zeggen we. Mag ik even zien, is dat al? Ja, dat is Daniel Kluistra, de eerste van groep D, senioren. Daniel Kluistra. De man die het weer fantastisch presteerde op de twakamp namens Holland. Daar is hij altijd goed. Pakte daar verschrikkelijk soort meters voor Holland. Niet de twakamp uiteindelijk won. Ja, zijn PR is een jongetje 29. Dus ja, hij zou echt die 18 meter in de vingers kennen matten. Zeker wat dat betreft is dit een hele mooie groep die er nu aankomt. Alweer PR's van dik goed 18 meter. Sterker nog alweer hoe de 9 meter. En zelfs een PR hoe de 9 meter dan. Maar goed, nog het maar even. 18 heel. Ja, natuurlijk nog wel even gebeuren. En zeker ook in dit seizoen zullen naar bijvoorbeeld uw eigen topklassers. Ja, nee. Dan kan ik zo een stuk of 4 opnemen die echt net elke wedstrijd een heel helje. Nee, het is... We Sterker vragen nog, goed. zijn we de laatste weekend geregeld afsprong door de junioren. Ja. En net in, maar wel 12 vrij. Ik ben het volledig met die eerste. Het is een beetje hier en daar komen en kwel. Ik denk dat we 3 goede wedstrijden jongen hebben. Ja. Van hier in het Heidenskip, hier in Burgum op zand van de Maaien. En het trainingsleppen, wie natuurlijk ik van het heet niveau. Maar daar won een junior. Maar dat won uiteindelijk volle junior, ja. Mijn Nijvers junioren record. Dus Nou ja, laten we in ieder geval stellen dat Bouke de Jong in ieder geval meer dan Sjenlitten had dat hij een waardig topklasser is. En zullen we hier Harmen Bogaert, ex-aan Hollands Talentia. En die pak je voor die limiet wel. ja, het gaat om centimeter, want die elleboog Ja, op de linie. oh, maar die gaat door de centimeter. Ja. Oh ja, ja precies. De Dit zijn jongens, hè? Ja, hij moet zeggen. Ja, nee, dat heeft het dik en dik te pakken. Dat, Speelsgemak, Ja. maar goed, die had ik een PR van jongetjes 26. ja, joh. Nee, Dat had Gerrit Vlieger dan nooit gedaan. precies. Maar goed, die sprong wel allemaal in. Nou, hier, bij de Famkes. Sanne Boustra. Ik krijg net voor het derde punt. Nou, het goede nieuws is, ze mij nog 2 keer. Maar ja, de spanning groeit natuurlijk, want je moet er binnen die 3 sprong wel die limiet hellen. Ja. En oors, dan zit je op de bult tussen paarden in. Precies, en als dat op de laatste sprong omkomen ligt, is altijd heel erg tricky natuurlijk. De Bingwon die had die spanning nodig. Ja, Zij kunnen bijvoorbeeld toch letter van Medje verwelkom je. De man die hier het recordtal overwinningen hellen had, Bart Helmholt. Oeh, wat gebeurt hier bij de senioren? kijk een stellingwerf. Oh, wat zie je die mooi heeg. Maar in seniorengroep F, want het is echt een beetje geselecteerd op persoonlijk record, stiert ene Bart Helmholt. Ja, geweldig hè. Die zal zij hier alleen stappen, zo'n hier. Ja, Maar traint dan wel eens wat en had hem toch maar inschreven. ja geweldig. En ja, die had als junior hier al 2 keer won, maar als senior ook 5 keer. En er is net al japper in heel Nederland die zoveel NWM-titels had. Dus Nee, vorige keer ik won in de finale. En uiteindelijk kwam ik toen net bij de beste 8, dat die mij dan nog 2 extra sprongen mooi zien. Maar wel een hele hoop dreiging toen ik nog wel. En ja, die heeft dit hier wel op een hele mooie afstand in de tweede klas tel zetten. Dus sterker nog, hij wie de 4e senior ja, op Koningslip sure. in de voorronde. Ja, Want toen ging alleen nog Germ Terpstra daar omheen. Hè. precies. En vervolgens is alleen nog Wisse Broekstra daar nog omheen gegaan. Gewoon trainen overal. Gewoon een jongetje 81. En de beste senior. En 40 jaar, hè? Ja. Dat is echt onmiddellijk een leeftijdsrecord voor 40-jarigen in Precies. Friesland. Maar ik zeg Precies. in Friesland, want in Holland hadden ze nog een die nog heel wezer is. Precies. Theo van Koten. En die weer 45 sprongen nog 2060. Ja, niks elkaar. Dus ja, nee, Dat had ik zien Bart zijn, dus die is spreken. er is nog een, nog een motivatie. En dat hoor. broekt er vaak, hè? Ja, nee, Nou ja, absoluut. het maakt het interessant, laat ik het zo zeggen. Zeker weten. Wij zorgen weer een leerperke kleersteen op de middelste batten. Dat is in de groep Ik denk iets Veenstra. It's Veenstra. Maar die had voorlopig te min. Nog.
Blijft de afstand van Hartman Boomgaard nou eens even erbij tonen, die Frederik, denk ik. Ja, ik zal Even even Nick de Lemiet, maar wat ik precies weer. een update doen. Ik ben in het Heidenschip en ja, dan is een internetverbinding. Vol is wat trager dan in de rest van Nederland. Maar dat heb ik best charme. Oeh, sorry, dat is bij de Framkes. Wat langzamer. Daar zit ik erin hier. Ja, zeker weten. En dat is Emma hier. van Oosterom. Ja, die had een gele trui aan, dus dat is in Holland de beste bij de Framkes. En die hier, de eerste sprong tol weer 21 en nou een weertsprong, nou dan hebben we al zo'n voorbeeld. Precies. Voor deze dames die het drukker op nou. Ja, je let het er echt op aankomen. En de meeste Hollandse Jarno. de meeste Hollandse toppersvereniging, die ben je toch wel wat je elkaar hebt. Vaak stonden ze op vreet al, dat ze je nog een beetje kennen. Trainen en ik vooral op de Hollandse camping. Want er is hier een stuk boerenland beschikbaar gesteld. Het zit vol met caravans, tenten, houttubs. Je neemt het maar alles wat mogelijk is hier. Precies. En die meisjes er een lang weekend van en die ben ik van doel om hier te gauw delven, want die komen hier vanavond. Ja, precies. Dus het zo wat dat betreft zegt Gemma van Oosterom, ik word jammer wezen. Ja, dat zij de finale mist. Maar we hopen dat zij gaan nog hersteld, want ja, PR van 15:39, limiet 14 meter. Dat zou toch kennen, maar maar ja. En ik ga ja, Vlienen hier wie het tussen Holland en Friesland redelijk verdeeld. De seniorenprijs ging naar Rian Baas. Trouwens, ik mijn schansrecord. Van 21,69. Dus dat doet ik wat zeer, want dat is met correct per centimeter 40 of de Friese record. Precies. Bij de junioren wie het schansrecordhouder Renier Overbeek. Ja. Maar de andere drie titels blijven in Friesland. Met Marit van der Wal. Bij de vrouwen, nou, Jurre de Jong. Dus bij de jongens heel verrassend. En bij de Framkes een Berber Fries uit Mannegem. Dat was toen een enorme verrassing. Ja, maar die liep de Hanneke Wester te doen hoor. Precies. Op enkele centimeters. Maar zo, die kent die titel in elk geval net verdedigen. Want Berber leeft intussen bij de vrouwen. Ja. Ja, dan moet er een meter bij. Die moet straks een limiet van 15 meter springen. Ja, vorige keer 15:16. Ja, Dus, het ken. Het ken. Maar dat is dan toch wel een groot verschil. Het is eerstejaars dame binnen, of eindejaars Famke. Maar goed, wie weet die Berberhuizen wel enorm verrast. Nou, eerst bij de Famkes. Isabel Overbeek. Dan hebben we Overbeek, dan hebben we het over een Vierliep-familie natuurlijk. Maar die geeft een heel eind uit koers. En die hier al een weersprong, dus die had nog één sprong om haar te plaatsen. Bij de senioren Jesper Demmer. Een jongen die 18 meter vol onkent. Wat aan de vlakke kant? Nee. Die komt nou nog meters te kwart. En dan de middelste batter. Ja, daar staat Jasper Haanstra. Ja, en het is natuurlijk snel opwegen, want als het gaat, want dat is maar een groepje. Mijn coach Bart Helmholt, die is hier natuurlijk toch al. Ja, Jasper Haanstra, dat is een jongen die dit hier in één keer terugbrutsen is. En zo komt Isabel. Het is nou een jong jonkje, maar had toch al Santje 28 achter zijn namen staan. Ja. En hij hield toch wel als een van de outsiders in Friesland voor toch wat die gevestigde orde wat op de schot. Precies. Hoi, Terpstra, die doet zijn best weer om de polstok zo goed mogelijk te prepareren voor Jeltske. Hey, HBO die zit paraat, die hoeven hopelijk net in actie te komen, Joert. Je weet het nooit vanzelf, die sporters veel hebben, want het is net zonder gevaar, maar ja, we tellen uw zegeningen, want voorlopig gaat het eigenlijk zie je prima, hè, op een lidse nee. En de meeste stuntman, de vrouwen zit natuurlijk in de eerste ronde. Ja, precies. En dan willen ze hier niet dat er nooit dieren en die zei, ik moet het een keer mooi maatje. Ja, maar die hebben meestal inmiddels nooit van eerste biertje te pakken. Dus, maar dan ben ik de meeste die toch van een bepaalde sfeer zwaardig bij deze Philip-manifestatie. En dan vaak ik een hele grote respect heb, want ja, als je een keer op televisie zeggen, denk je, ach, men nemen een aanloop, men pakken die polstok, je probeert je wat omheen te komen en je bent samen heel erg fut. Maar die komen er toch ik achter ongeoefend dat er wel wat meer bij komt te zien. Ja. Dat is natuurlijk absoluut een feit. Ja, in dat licht ben ik wel benijd naar deze man, Jos Bethlehem. Maar ja, die slingert er echt wel eens een beste afstand uit. Ja, nog wat te tegen, ja.
Maar in ieder geval net in deze sprong. Nee, een jongen die toch echt een PR had, een jongetje meter, een jongetje tolven. Dus ja, dan krijgt Jet. Iedereen die 18 meter 50 of meer springt, mij gewoon in die finale optreden. Dus precies. Dan kennen ze nog echt 40 worden. Ja, nee, maar dat werd het net wel. Want anders zou ik gewoon een kwestie wijzen van de beste 16 naar de finale. Ja. Dus, ja, op zich vind ik dat ik wel een mooie. Ik denk dat Takke meer dan de limiet naar een jongetje meter. Dan moet je een jongetje meter, dan moet je dat weer Want aanpassen. dek is voor mij mooi. Absoluut. Dus dat, hij zei nou dus dit hier ik dingen. En dat hij in het verleden kan bij orde categorieën neer. Hè? Je maakt hem al. Want je kan beter omvullen. Jeltske Terpstra. Wij zijn nou wel benijd, zeg ik. Tweede sprong. Oeh, dek is zo. niet goed. En krijgt als de gele trui van Holland is Jeltske Terpstra. Maar hij had trekje 66, zit zij in elk geval nog op een list. Precies. Dus die kan nog bij de eerste 8 komen, maar ze zijn net helemaal geruchten bij zijn. Deze oren weer 40 voor 60. Met iets meer pit, iets meer giving. Ja. Maar goed, ze zit in deze groep de eerste. Ja. Er is in een andere groep maar 41, dus eigenlijk totaal zit ze nog tweede. Ja, dus, precies. Dus in die zin had ze een goede papier. Die Berben Haastra, hè? Ja. Ja, want Maar haar persoonlijk record, die zit nog eens. Ja, want dan heeft hij Wat wel is niet het? Baustra. Nou, een lidsmandje, maar het is Jorrit Bergstra. En die bouwt wel degelijk onderwij, want die had ook al een PR van 1682. Nog wel een hele jonge springer. Ja, maar ook. Ik denk dat er een trekje. Jazeker. Ja, Nog bij de jeugdspringen of toen ook al op deze stand. Ik ken hem wel als jeugdkampioen gezien. precies. Dan is dat toch heel aardig. Maar die, nou ja, goed. We laten ons graag verrassen. Ik zou wel Frederik dat bij de Pamkes, dit ben natuurlijk ik maar 2 groepen. Hè. Dus dan, Ja, maar dan ben je wel 8 finale pakken. juist. Dus dan Dan werd het komens van Jeltske ja, een stuk raar. is mega grut. Ja. Dan ging gewoon. Ja, dus dat is voor de Famkes wel mooi, dat er uiteindelijk maar een Lietse gezelschap aanwezig is. Ja, zodat de 8 finalisten waarschijnlijk net alweer hoe die 40 meter heen gaan. Dat hebben we nog toch wel een beetje stijl meer. Mike Baks namens Holland. Ik zei jongen, dit soms geweldig goed helik, hè? Ja, nou, dit zit er technisch wel goed uit, moet ik zeggen. Maar Die komt in de buurt van die line van 18 meter, maar wel aan de verkeerde kant. Dus die zal met deze sprong in ieder geval nog net plaatsen. Springt dus bij de Famkes. Ja, en daar staat Mireille Zorgdrager. En in die Famkesgroep, Mireille Zorgdrager, nou de boer Sanne Baustra, die ben al mijn weersprong op begonnen. ja, je moet even het kopje erbij Ja. halen, want ik zei witte natuurlijk, ze springen in die tweede groep. Van, ja, Kijk, na 2 rondes is de finale, dan wordt natuurlijk de helft sowieso gestraald. prachtig. Hey. Ja, Jorrit Bergsma meldt dus even dat die trekje is. Nou, Oei, Marije. ja, Ja, die zult er volle beter uit. Goede zaken doen. Dit is een stuk beter. Ja. En dan ben ik benijd, want ik denk dat alles over de trekje meter Nou, dat wordt heel gevaarlijk. Dat weet ik een helemaal niet. goede stap doet naar de finale. Ja, Je ziet ook al een meest gereden met bouwhelmen. ja. Nou, dat had alles te krijgen met het thema dit hier van de NWM. De 34e editie staat helemaal in het rand van de bouw. Dus alles wat je verklaart omrent had een relatie met de bouwwereld. Ja, ze zijn ook al in wel bouwvakvakantie. Ik ben daar vanuit, hè. Dan kan je mooi even vrijwilligerswerk doen. Ja. Zoals bijvoorbeeld het Zandbed even, Meerten of Schoffeli of wat ik maar. Dus, met een mooi thema, kom maar ook hier maar weer eens op. Ja, elke keer gaan ze wel nice, hè? Dus origineel. Ja, maar Rijen Zorgdrager, die noteert dan toch maar 12,84. Ja, nou dan wordt het ook een verhaal. Precies. Mike Baks, Nies Knekt, noteerde Santje 78. Dat is Ektemin. En Jorrit Baustra, Nies Knekt, bij de jongens 40 meter Alve. Hans is er ook nog bij. Dat is Ja, nog te min in die jongensgroep, hè? Want Ja. daar geldt 50 meter, hè? zo is het. Dacht ik. Ja, de limiet is 16 meter. 16 meter zelfs met die jongen. Ja, dat moet ik wel. Maar hij is nog maar trekjes, zei hij dus. Ja, nee, die komt er absoluut wel. Dat zal niet komen, ik ga hem kwartel in nog voor de microfoon halen op het jeugd FK. Ja, ik heb nog een, dat is nog maar kwartling. Dat is inderdaad niet van heel lief. Bij de Famkes, Noah de Boer, ja, moet toch absoluut naar die finale daar. Ja, dat is de normaal sprutsen in Friesland, de Friese truidraagster. Maar die had ik nog een senior geweest, hè? En dat is Minne Smit.
Het Wezen en die gaat eerst. Ja, Minnemooi is eerste. Minne Smit. Ken die dan voortdaags Wolding? Nee, ik net. Te Hut. Nee. Snel leren punt. Noah, die komt nou in actie en Mooi hoor in. Heeg in de stak. Maar ik schaam er. hij stiet te scherp, hè. echt wettenvolle. Nou, die maken het wel heel spannend, Het hè? ziet er technisch fantastisch uit als de orange just en de insprong. Maar ja, dan met die polstak. Ja, jongens, hij moet wel een beetje op safe zoek zitten. Spring eerst een strekje 30, strekje 40, dan is het dan heel mooi. Ze had een PR van over 15 meter. Ja, dus ze springt dus hier naar de eerste. Dus zij weet straks ik hoef geen 14 meter te springen misschien, om bij die beste achter te komen. Nee, dan kun je er rekening. Dan moet er toch een coach wezen die had dat verteld van hey, we gaan nou volledig op safe. Maar echt mensen die trekken niet kennen, ga ik wel eens de mist niet eens, jongen. Jawel, ja nee, precies. Vreemde wedstrijd daar, want Ja. een hele protte Famkes doet het wetter niet. Ja, en favorieten. Juist. Nou, Thijs van Oort is de laatste van de jongensgroep 1. Ja, ik wat te rap. Ja, te hut. Dan beginnen we daar weer boven, dan ben er in de jongensgroep nota 2 jongens die hun plaats staan, net de minste. Jurre de Jong, de titelverdediger. 1667, die had de limiet. En Harmen Bogaert namens Polsbroekerdam, die leert de nacht verder. Santje 15, die beiden binnen wis van de jongensfinale. En alle oren, die zullen er nog voor Rottematten. Er komt daar nog een jongensgroep F. Bij onze Friese toppers erin. Dus daar is de concurrentie groot. Ik vind trouwens toch dat in de breedte het niveau enorm omheen gegaan is. Dat is juist wat voor afstand dat de jeugd produceert. Ja, nee, er zit een hele mooie categorie om te komen. Ik doe mijn eigen PR naar die met de Nederlands in de werk. Nee, daar hebben we het niet meer over. Al luidjes is uit. Dan weet ik wel, dat weer aluminium, maar toch. Ja, Ik hou me meestal maar wat stil. weer oorentijd. Orenregels, orenwet. Nee, er is een hele hoop talent en ja. De carbon polstak het dat ik weer heel erg terug ontwikkelen. Zeker als je wat lichter bent als Famke, als jonkje zijn, is dat fantastisch. Ik denk dat de senior eerst gaat kunnen. Ja, om uit te springen. ja. Sorry, hè. Ricardo Fay. Ricardo Fay namens de Poolse Bond Holland. Die komt in de buurt van het baltje. Ja. Maar ja, ik net meer dan dat, zal ik maar wegwezen. Het is Zoals net ik dat- 2020, dan is zijn gebaar wel duidelijk. Ja, ik denk net dat het nog genoeg is. Nee, hij is net tevreden mooi. En met de Famke zeggen we, ik sta naar Boustra. Ja, ik de tweede keer weer. Kopje onderin. Wat is daar onder, jongens? Is het te wien? Nou, misschien ook wat wedstrijdspanning. Misschien een beetje alle spanning, ja. Je weet Het is een bijzondere wedstrijd natuurlijk. Ja, Ja, en Leppers die worden dwongen om oors te tanken. Hè. Oors had gewoon één wedstrijd met 3 sprong en daarna ben je finalist of net. precies. En je mag gewoon soms mazel optreden. Ja. Een limiet halen, dan mag Smitjes weer optreden. Een volgende limiet halen en dan Jonas nog eens een keer in de finale. Dat is een hele oren indeling van een dijk. Klopt. Dan moet je de krachten verdelen. Ja, nee. En dat is net iedereen went. In het verliezen wil je hebben, zit de Joert net warm. We Nee. pakken even. Nee, dat klopt. Ja. Dit is. Niet ver aan Houdijk, hè? Ja, dat is Hè, ook maar ver. Jurre die had de limiet hellen. Precies. Ver aan Houdijk, je toch weer wat uit koers ben ik bang voor hem. En in het verliezen vereer ik wel jeppers, naar mijn topjeppers, die hier nadat ze de limiet sprong ging, kon ze even, als je in Friesland bent, kon ze even lekker naar huis. Ja. Even eten, even wat Ja. rusten. En dan kwamen ze de jongens wel weer. Toen was het eerst je toch wat, ja, Om te hingen. precies. En dan zijn Wat er, loom. dat gedangel waar we net beter van. Nee. En ja, zei iedereen zijn eigen tactiek. Maar ik denk net dat het Joerdenprot naar hoest te beginnen, want misschien hoe ze dan net wetten komen. Nee, precies. We houden het waar in de gaten. Voorlopig tellen we uw zegeningen. Er staat een briesje, een stevig briesje wel, maar net te hut. Maar het belangrijkste is, het is droeg. En er kan leerd worden. Ja, het is toch al inmiddels 12 uur. En het water ligt hier net echt te verhoring. Iets bewolkt. Maar nog steeds droeg en daar hebben we ook christelijke blij mee. Ja, en dan is het eigenlijk een soort van aanstreekje hè, van alle kandidaten die bepalen zelf wat ze verder gaan of net. En zo staat Biegelix bij de Famkes de gele trui wegkleer. Ik denk dat we eerst inderdaad even bij deze Daniel Kluistra brouwen. Santje 40 in zijn eerste sprong.
ken die mij naar het Gruttiger wel. Zou me niks verbazen. Goed Dit uit. ziet er een stuk beter uit. Mooi. Ja, dit Zit er maar erbij. hij reageert net helemaal niet. Dus hij twijfelt zelf. Ja, omdat het Kunnen wij naar de Famke staan, want daar staat de gele trui. Ja, Van, jij mag van Oosterom. en die zit extra net in de finale. Die zit er goed uit, ja. Die komt in ieder geval terug, hoor. Vol een koers. En ik die straalt dan net echt van overtuiging. Dus Zo weet ik dat ze net nog een poging heeft, dus ja, het wordt nog aanwachten. het is spannend. Daniel. Zon misschien. Het scherpt net heel goed van mijn neus. Oh. Maar dan even zeker wat de achtste afstand is op dit moment. Daniel Kluistra die mocht wel degelijk blijd wezen, want 1884 is roem de limiet. Dus Daniel Kluistra gaat naar de finale van de senioren. En zoals we zeiden, de pinnels er niet helemaal vast, maar dat komt omdat het systeem niet goed werkt. Maar er moet sowieso 12,64 gezongen worden bij de meisjes om in de finale te komen. Die hebben we daar dus in staan. Daar hebben we een weersprong. En dat is Eds Veenstra. Die hier trekt je 42 en nog een weersprong, dus die had nog één kans. Je hebt zo'n maat, 1358, Janske Terpstra, 1366. Ja, Daniel Kluistra dan, die 1884 is in deze seniorengroep de vierste. Ja, wat wij vergeten binnen. Linke Vogel, ik luister even naar de speaker. Ja. Die heeft bijvoorbeeld van Loffietje Saarsprongen in de eerste ronde. Ja, is de beste afstand van Linke Vogel. Ja. En die zit er sowieso nog in de finale. Dus Want Ja. de reis Oh, mooi. Ja, we zullen Joert een beetje improviseren, maar want ja, normaal sprutsen stromen wij in de finale. ik denk dat het zo ver uit de Maar weg is, toch maar, twijfelachtige waasberichten komen daar eigenlijk net op gokken. En daarom ben we nou eerder al hier bij de kwalificaties. In de hoop dat we jongens alsnog die finale sturen kunnen. Maar ja, wat ik al zei, Moas ben de eerste limietmomenten al. En dat je die Moas voort helje. Die springen voort, Safir in dit geval was Hieke Vogel, voort over de 15 meter als Famke. Ja, dat is die hel in de grote finale. ja, die 14 En die is meter. een beetje vrij. Die is nog vrij. Maar goed dat dat even melden wordt. Want Fijke Stellingwerf. Wie de senioren. leeg in die polstak. Dan, ja, nee, regelen. Dan gaat er wat te raam. Te kwart voor de 18 meter line. Die had nog één kans. De eerste weer boeten de sector. Toen ziet er fantastisch in de stok, maar een heel lijn uit koers. En Isabel Overbeek had ik ongetwijfeld goed luisteren naar de speaker. En die zei dus, ik krijg de limiet van de achtste afstand bij de Famkes is op dit stuit tolen 84. Nou, dat moet kennen. Dat moet kennen, dat Dat ziet er hebben goed ze, uit, hè? hè? Dit ziet er mooi uit. Ja, dat zijn daar is ze blij mee, natuurlijk. Hier de 13 meter. Prachtige sprong. Dit is keurig. Ja, want En dat die rede niet baltje. direct, hè? Ja, Ja, het balletje ligt natuurlijk op 14. het rede baltje laat op 4 meter en daar klikt ze mooi in. En een mooie reactie in die oude in, dus Dan is er wel misschien wel de vierste of de ene vierste direct. dat zou samen kennen, ja. Nou, middelste battenwer. Jasper Haanstra. Per uit koers. Ja, die bepaalt ik je te hutte hoor. En de snelheid van het oergeen bepaalt hoeveel slagen je klimmen kennen. En dan ga ik de hut. Dus die mij nog één keer. Kijken we dan nu weer, dan komt volgens mij nu Gemma op 8 te staan. Gemma Met van Oosterom 12,88. 12,88. Dat is de dame in de gele trui. Ja. Die staat nou dus op het DS Op onze zijde. de wip, ja. Tolve 88. 12,77. En dan komen we dan per kanon. Ja, nee, belicht je het. Dus als Fries Famke kerst nou ik zei van wij kennen een concurrentie. Ja, dat dat is is nog nog bij. een enorm plezier van. Dat is toch wel, ja, eigenlijk, Gemma van Oosterom is toch een beetje de topfavoriet. Namens Holland is dat de kansafster. Maar ik als dat klassement naast dat van de Boerluist, Lloyd zijn er toch juist eens een paar meter boven. Dus dat zou een absolute steun wezen. Nou ja, Jeltske. Oh nee, die had een trekje zoals je zegt, die zit wel goed. Die is men. Nou, Weer rijden zonnedragers, zo misschien wel kennen, die hit al op 84. Dat wordt een dus dat interessant springt wel, ja. En dan worden de boer natuurlijk. Ja. Twee vliegen in één klap. En Sauer Bansrood nog net. Dus ja, hier is nog wel wat mogelijk. Interessante ontwikkeling hier bij de Famkes, dat zeker. De
vind ik leuk zijn, Nienke Vogel, niks Vogel, maar Vogel, die is helemaal correct promoveerd van de tweede naar de eerste klasse. En die Zet gewoon haast de vierde afstand. zet nou Joort al een fantastische afstand. Jarno Hoekstra. Jan Hoekstra. Ken die mij naar de finale? Jarno Hoekstra, dit ligt het een stuk beter. Maar de hak nog alleen. En dan is het vaak minder dan 18. Ik denk dat jij het nou zien. Probleem tussen de aanhalingstekens een beetje is dat die polstak net heel vies is. Nee, vergelijk ik maar oren, precies. Scheelt het nog, dan wordt hij er aardig meer bij klimmen. Van Janske Terpsveen zit niks te vrezen, want die zit daar al boven. Gaat echt nog meer rijden, Noah en Sam. Nou, het terrein is al redelijk vult met publiek, maar er is nog wel wat ruimte. Dus denk je, oh, we wilden van mij toch nog even op uit. Dan ken dat, Jeltske Terpstra. In haar tweede sprong, Jeltske Terpstra. En dit gaat echt een eind verder. Ja, die verbetert haar. Tegen het rode balletje aan. Maar stijl en techniek doen ze me best wel een beetje denken aan Isabel Overbeek. Ja, die mooie, lichte, atletische focus. Die goed weten hoe ze de stokken opvallen moeten. Zit ik in de survival. Prima meneer Jeltke. Nou is het klaar, hè? Ze ken Leidje gelukkig, dus ze had er alle vertrouwen in dat dit genoeg wezen moet. In elk geval bij die beste achterkomen en dan moet je eerst heen, hè? Ja, dan zullen we dan Joen nog morgen weer verder. Op de middelste batten. Dat liet ze man zien. Zie ik, Jasper. Jorrit Boustra. Jorrit Boustra, ja. Ja. Nou, Jorrit Boustra hier 14,5 in zijn eerste sprong. Nou, een weersprong. Hij is ik nog maar trekje. En hij mij nog een keer. Ja. De organisatie had er echt belang bij dat die limieten eigenlijk zo gauw mogelijk leerd worden. Want des te minder sprongen, hoe je altijd werkt. Want dat al die 200 leppers, 210 had ik me verteld, dat die alle je treintjes springen moeten. Precies. Of je springt één keer en dan is het dus nu. Dat scheelt om nog even naar het gauw een oren, soms wel 2 uur. Klapje van de mond binnen natuurlijk al een stikmannig afval. Ja. Maar goed, daar is hij nog heel wat namen op. Maar inmiddels staat ze 9e. Dus ze zal gewoon voor 35 meter. Ja, ja, ik denk inderdaad ook misschien dat Noah Jesper Demmer. Hij komt bij 18 meter lijnen ervoor. Dus ja, dat is echt te min nog. Ja, tegen de lijn van 18 meter aan, hoge 17 meter noteren. En je weet natuurlijk niet wat er allemaal nog gaat gebeuren. Ja. Ik verwacht nog genoeg die voorbij. Bij de Famkes zullen we dus naar Marije zorg dragen. Persoonlijk nog 26. En giet die dan Gemma van Oostrum naar huis te sturen. Dat zou een absolute stunt wezen. Ja, de beste dame van Nederland die de NFM-finale dan net helpt. Ze met Tolen 88 voorbij. Ze met Tolen 88 voorbij en ze giet. Denk ik in de buurt komt van Tolen 88. Dit wordt spannend. Dit wordt heel spannend. Dat balletje ligt natuurlijk ook weer niet. Dat zie je niet in de 13e. Ja. Dat gaat. Dan zou ze doen wat ze doen. Middelste batten, die gaat te wetter. Stan van der Bas. Ben je verder dan 88, wat denk je? Je denkt van wel. Marije lag het al, hè? Die denkt dat... Ja. Marije is uit kat in het bakkie, ik ben verder. Nou, dat zou voor Marije natuurlijk hartstikke mooi wezen. Je lid van de afdeling het Heidenschip, komt van Warkum, dacht ik. Ik denk dat Gemma van Oostrom er al uit. Ja. En dat Marije zorgdrager nou toch het tweede plakje in deze groepgang is. Ik ga er alleen nog mee. Oh ja, Tredje 06 denk ik. Tredje 06. Tredje 06, dat denk ik nog. En dat is inderdaad. En dan is dat nou de naar de rompel. Samma verder dan Joeltje is nu op 8 met 12,96. Hieltje Hoekstra op de wip wij. Tolen 96. Dat moet dus Noah de Boer in eerste instantie springen. Noah de Boer die moet toch mooi, vinden wij Frederik. In de eerste categorie bij de Famkes dus al de ontknoping.
de eerste omloop al een mooie afstand neerzetten. Een afstand met uitzicht op het fietsveld, 18,5 meter. Ja, ze ziet 2 keer prachtig in de polstok, deze Noah de Boer. De eerste keer stond het te 4, de tweede keer stond die polstok ik te 4. Dan liep het een ABC'tje dat die polstok nou aanzienlijk dichterbij zet wordt. En dat je gewoon eigenlijk een Noah de Boer kent op safe. Heel makkelijk tretje een hele meter springen. Dat is nou de Frieske trui aan, hè? Ja, Ja, er is natuurlijk ook al een truitje zwiert. precies. Dat komt Noah de Boer, nou moet het gebeuren. En het niet gebeurt. Ja, je wist het, chef. Dit is 4 hebben op finale mooi. 4 bij de Fieste. Dit gaat al naar de 15 meter. Ja. Je wilt natuurlijk bepaalde mensen wil je mee. Zij had blijkbaar die druk nodig eigenlijk. Ja, op een of andere manier. Want de polstok stond nog net echt op safe. Om het zo maar te zeggen. Hij stond precies goed. Ja, en Sam is toen eigenlijk beginnen. Ja, dit is de Noah die we kennen. Persoonlijk record. 15-24. Het zal net een 15 meter notering wijzen, maar een hele mooie notering. 14,44. Nou, super. Super. Het is de Fieste van de hele dag bij de Famkes ontmoeten. Ja, Nou, die maken het dus wel weer. precies. Ja, Corneille had wel zicht op de scorebord. Wij net, want er zit een trekker voor. Uiteindelijk Joen even hoor. Die trekker die mij opnieuw voor. Precies. Ik weet van wie die is. Oh. Dat is van mijn neef. Ja, zie je? Die mag graag wat showen, maar als je John Deere, maar Goed bedoeld, maar. wij kennen helemaal niks. Want dus Van internet, ja. boerenprotest. Dus internet doet dat ik weer, dus we hadden nooit meer in beeld. Dit is improviseren, joh, maar wie redden er, joh. Ja, nee, absoluut. Goeie kennis van mij zijn, wordt altijd wat, desnoods een raam. Precies. Zo even vreeg ik en een Frederik had. Ik denk dat Hendrik Hatsen wel in de buurt is. Dan trekker even. Noah, dan maken ze het wel heel spannend. Ja, dat voel ik zelf ik. Ja, ik vind het wel eng. Ik dacht nou met ik presteren, maar nee, dat is gelukkig. Ik zou zeggen, neem dit mee naar de finale. Ja, inderdaad. Ja, en Gemma van Oosterom, die luidt eruit. Is hij blij om of zou je nou, het is wel leuk best even een rechtstreeks duel van de jong. Nou, voor mij was het net wel zo te pakken, maar ik denk dat zij het zelf, ze is maar haar is wel jammer, maar voor mij springt het net wel eens op samen. Maar... Ja, ik hoop het. Ja, wij hopen het nou. Wij zijn blij dat er jong bij bent. Ja, ik... Dus hartstikke mooi. Zo'n succes. Nou, En hier krijgen we nog Sanne Boustra. ja. Oeh, die keert uit koers. Ja. Nee, Dat zelf. dan gaat het avontuur voor Sanne Boustra hierop. Ja. En dan hebben we net de Bij de afvang oudere straks. zuster van Jorrit. Ja, zal ik het al. En ik Jorrit moet hem nog plaatsen bij de jongens. Dat kan nou niet een heel hard gaan, hè, met limieten en Precies. en afvallen. Is een tweede ronde, ja. Oeh, nee. Nee. Dat zal iets wijzen. Dit Veenstra. Dat budget. Dat betekent dat we bij de... Dat betekent dat we zo meteen al beginnen met de vrouwen, de dames. Zaten we dat met de Nederlandse vierde manifestatie. Ze moeten natuurlijk. Het is Ja, een, die ben alweer ouder dan 15 of 16. Het is 16, denk ik. de geboortetegel jouwt om voor of na 1 januari van een bepaald bouw hier. Maar in het thema bouw te bloemen. En dan alles wat per 1 januari ouder is dan zegtje, springt bij de vrouw. Juist. Alles wat dan nog geen zegtje is, mooi nog een seizoen bij de Famkes weer. Ja. Bij de Famkes vrouwen hebben we net een tussencategorie junior. Maar dat komt echt omdat er daar nog steeds minder deelnemers van binnen. We hier eerst alleen nog vrouwen. Kijk alweer Stolman en sprong sport bij de vrouw. Precies. En dan heb je het Leijena, die is trein kampioen best als Famke. Ja. Ze wiezen nog geen 16. Dus eigenlijk hier die als een kleine lepster gaan maken. Maar ja, die prijs besteedt toen nog. Nee.
Maar er zijn nu al 2 groepen en waar weet dat er op termijn bij voldoende deelname misschien ook nog wel eens nijtacht wordt. Voor misschien voor die categorie. Ik een juniorenfase, ik weet het niet. Minne Smit. Ken Minne Smit mij, jong? Minne Smit. Ik denk dat Minne Smit mij kent, jong. Ja, zeker. Geweldig. Ja, oertmaltje hinnen. Ja. Nou, dan redt er het op, want hij had nog geen topvorm dit hier. Nee, zijn koers hebben hem absoluut net, jongens. De eerste vrouw is Boukje de Boer. En die maakt oer het blauwe baltje hinnen. Precies, de limiet van 15 meter, dat is voor de vrouw in wel even een hele vierde sprong. Ja, dat is pittig. Dus ik denk dat ik zit er net met die een 8 voor de 15 keer. Nee. Maar daar hebben we wel 1, 2, 3, 4 groepen. Van een jongen uit zijn persoon, dus een Ja. 36. Ja, dat maakt mooi gebeuren, geluk. 36 dames die dus uitvechten moeten. Wie er trok iets naar de finale. Laatste kans voor Jasper Haastra. Jasper, nee hè. En dat is pittig. Ik in dit wel Sjemwold hier. Aan de andere kant, hij is nog jong. Hij is in ontwikkeling. Dus daar zullen we de komende jaren nog een soort willen onbeleven kennen, denk ik. Ja, want klopt het, Frederik, dat ik bij de jongens op dit stuit nog maar 2 heb die de limiet weer heeft. Jurre de Jong en Harmen Boga. Nou ja, dat ben jongens E. Dus ik denk dat er boven ook nog jongens D. Staan er ook nog in van de jongens, denk ik. Ja, precies. Dus daar zul ik meer van wijzen. Ja, dat moet haast wel. Maar laat dus graag bij En er praten komt straks. natuurlijk straks nog een groep, hè? Ja. Ja, oké. Dus dan mooi, ik hele best. Ziet zo even Brent Monsma om maar eens het 2 kanon te nemen. Ja, de top komt nog. De top komt nou, dus... Minne Smit komt zelfs nog 18 meter 76. 1876, Minne Smit. Zo. Nou ja. Ze vieren er dit seizoen eigenlijk nog net vaak best, ja? Misschien wel helemaal net. Ja, Nee, heb je hem vanmorgen zo liggen? Hij zit erop. Ricardo Fay. Ja. Van Ricardo Fay is het nog even spannend, want die hier strakjes natuurlijk die 820. Dat is dan correct hem in. En die had nog 2 kansen om mee naar die finale. Die is hier als junior wel eens winnaar geweest. ja. Maar niet onmakkelijk, ja. Ja, Maar het is net dit, ik mooi, dit. Oeh, bij de vrouwen. Brenda van Oortbaars. Die fantastisch kleren in midden, maar ja. Er is wel een regel die ik mij tel, je mag er wel recht toe gaan. Ja, met even een derde punt. 1832 voor Ricardo Fay, dus ja, dat is 5 centimeter verder dan de vorige sprong. Ja. Maar je had er niks om voor de NWM finale, want die maakt echt verder. en dat is de afstand die nog jet bij de namen van Minne Smit. Die doet dus goede zaken in deze groep en die had dus de limiet. Roem. Ja, terug. En dat al is in tweede sprong, dus die kan ik even zien rust pakken nou. Ja, lekker, ja. Middelste batten. Bij de jonkies. Stan van der Bas. En hier gaat Jarre Boustra. Oh, dat bij Jarre Boustra. Ja. Ja, die had in een oortrui komen zelfs. Misschien maar net verplicht dat ze in wedstrijd en jullie hebben misschien jong maar de finale. En dat is natuurlijk even zitje om het spul wat droeg te houden. Ja. Maar de afstand tussen zo'n Jasper Haastra en Wijnand Vries. Dan winnen de jongens dan meteen bij de dames. Nou, limiet 15 meter, persoonlijk record, 4:74. Dat zijn altijd wel leuke dingen. De bekende 2 vliegen in 1 klap. Mooi IPR en meteen plaatsen voor de finale. Dan kan ze daar zo'n zitten net weer stikken. Maar goed, klinkt zo makkelijk. Nog maar eens even. Ja. Komt hij op het Huitenschip, kent de accommodatie. Wat dat betreft. Zo net al is hem, hoor. Oorloop is prima. Zie je in de volstap. Van hier sprong. En
schiet dan ik uit koers. De insprong net helemaal vlekkeloos. Lijke stellingwerf dan bij de senioren. Kent die dan mij? Nee. Nee. Boeten de sector zandje 38 en te min. Ja, En dat is een oefening. dat is van Foyke wel. Dat is sneu, want de teleurstelling. Ja, dus ik een jongen die denkt nog wel eens wedstrijden wensen nou en dan. precies. Maar het zit er, maar joh, net in ieder geval. Nee. Dat heeft niet nodig. We vakken dit hier. Nog geen wedstrijd met Frederik. Nee, dit niet. Nee, inderdaad. Ik verlies echt wel eens dingen. Ja, de zweefmolen draait hier lekker terug. Er is hier van alles te beleven op deze 34e NFM. Met als thema de bouw. Dus vandaar ik kranen, helmen, pakken. Alles in dat thema. We zitten in het middagsprogramma. Dat wil zeggen, de leppers moeten haar kwalificeren voor de grote finale. En er moet dus limitensprong worden. Wiegeleaks toch. Deze, De Bas, denk ik. Maar, ja. die helpt hem wel langer nooit. Het komt lang net op dit punt. En giet dus kopje onder. en is dan ook clear. Want die had de limiet net hellen. De trainer rond al bij Frederik, of net? Ja. Ja. Dan we hebben nog Thijs van Oort en dan gaan we verder mooi de laatste groep bij de jongens. Ja, in deze groep zijn er in elk geval draaien die de limiet wel hellen had. Jurre de Jong, de titelverdediger uit Burgum. Ferran Houdijk van de Polsbroekerdam. En Harmen Bogaert, ook van Polsbroekerdam. Die draaien van deze groep in elk geval de jongensfinale hellen. Dan zitten we hartstikke bij held. Hè? Ja, En wie weet wat natuurlijk Thijs van Oort nog doet. Persoonlijk record, zegtje 34, limiet 16 meter. ken samen. Dus zo zou we kennen. En bij de dames zorgen we naar Iris. Nee, Hilde van der Wij. Van Weesem. Maar bij de senioren staat Jarno Hoekstra klaar. En dat is toch ook een jongen die echt wel eens wedstrijdjes wint. 18 zien hier er niet eens krijgt. Oh, eerst bij de vrouw. Hilde van der Wij. Nou, dan komt nou Jarno. Jarno Hoekstra. Ziet er een stuk beter uit, hè? Ja, dit is verder. Die geeft mij. Mooi. Knap, hè? En hij had er het jocht op basis van zijn seizoen. Hij meldt hem er geregeld bij hege 18 en 9 meters. Ja, lekker hè. En hij mij terug naar de grote finale. Daarbij de senioren. 6 finalisten hebben we nou in elk geval Ja, bekend. dat begint er aardig. En de Lijkt maaien niet te komen. 16 meter. 1899 voor Jarno Hoekstra. 1899. Ditjes hè. Dan is er zelfs verder als Minne Smit met die 1896. Hele mooie sprong. Ja, alleen nog Bouke de Jong steekt er 4 boven uit met die 2076. Ja, hè? dat is natuurlijk. Ja, de kerst op de spreken jongen winnen. Nog een oud kampioen. Groep 1. Wendy Helmers komt hier voorbij. Ja, daar ben ik een hele protte leppers die het eigenlijk al een aantal jaren stappen binnen. Die dit evenement broeken om toch nog eens even van het speeltje te genieten. Hè? Ik kom maar weer jij er weer op voor vakantie. We zijn krijgt Wendy Helmers hierin, 12-voudig Nederlands kampioen. Nee, maar het is een commissie hè, niet? Die komt hier toch weer en dan moest ik even meedoen. Hè? Precies. Je moet weer even mooi bij je. Hoe geen licentie, je helemaal niks. Misschien tussen ze even een beetje trainen. Ja, maar je sjug ik bij meesken. En dat is ooit nooit meesken sjuggen, maar het is altijd leuk om bij kunde van vroeger even in te komen op vierlepgebied. Nou, Een mooie one en een mooie insprong. Iris Wiebenga weer dat. Nee. Nou, wat docht dit mij Jesper Demmer bij de senioren? Die zocht krijgt dat Jarno Hoekstra hem toch een roem plaatst voor die finale. En Jesper Demmer is natuurlijk een jongen die dat in potentie kennen Ja, maar zo. zeker. Zeker. Met even mooi zitten. Even tijd nodig. 18 hele meter als limiet is voor Jesper echt zijn afstand met hem heerlijk op richten kan. Met al je wel even klappen natuurlijk. Alweer een Noordkampioen, Riens van der Wal. En nog een wereldkampioen. Het is druk Met hier. helm. Het is hier gezellig druk. Marit van der Wal, ja, die had hem al 2 keer op ring gewonnen. Nou. Die gaat voor de hattrick, denk ik.
Wij zeggen naar Jesper Demmer. Zijn oordeel is rustig man. Ik zou zeggen, zijn oordeel is te zuinig en niet is te zuinig. Ja, dat is jammer. Je ziet te weinig gang in, te weinig pit. En dan niet zo'n polstak die natuurlijk op scherp stiet, net op de eerste punt. Ja. Dus dat hier meer gang in die oordeel moeten. Dat moet duidelijk wezen. Maar ik vind het dan toch wel mooi om te zien dat bepaalde leiders echt pieken hier op die NWM. Want Menno Smit, met die 1896, zijn eerste van het hele seizoen. Ja. Jarno Hoekstra, 1899, zijn eerste van het hele seizoen. Super. Die weten wel net pieken, man. Ja, en er zitten net zoveel meer van het FK, Hendrik. Nee, en dat is vorig jaar nog geweest, Frederik, toen die NWM-finale, die hele bult is hier stampie vol. Ja, dat is natuurlijk voor Sokkerman, want die winnen de NWM echt net. Want die wil kicken, dat is mooi wel mooi. Nou, we zien weer een Frieske trui achter op de skans. Ja, Rent Monsma. De favoriet van de Frieske jongens op dit stuit. Ja, die had goede herinneringen hier rond Heidenskip, want zijn persoonlijk record van 9 meter 30, ik zei het maar even, dat die er hier dit seizoen. Ja, dan een limiet. 60 meter, dat ding, dat kerst wel zonder polstok. Maar die is de laatste weken wat minder ja, hij doet in vorm. Dat klopt in de bus. Dus ik ben benieuwd hoe er hier die eerste sprongtrok komt. En ja, dit gaat er dus vaker de laatste tijd. Het is net helemaal topsoep. Nee. Hij ziet zijn levens is hem geregeld voorbij geweest de laatste weken. En hij maakt ik haast vrezen van zijn Frieske trui te staan. Ja, als je laatste overwinning, wie hier? Jongetje jullie. Julia van Eyck. Julia van Eyck. Ja, het is een Hollander, dus die kent die pols toch bij mij nemen. Precies. Ze kunt hem wel mooi op de derde punt, ze bloeien in ieder geval droog. Ja, maar het is nog net genoeg. Nou, bij de senioren staat de van ik op de kleer. En dat is Jos Bethlehem. En die wacht het echt nog op de limiet. Kaap daar 14 66, ja, dat is de win. Nee, die zak het onmiddellijk naar beneden. Ja, dan hoort het naar beneden. Nee, klopt. Ja, je maakt misschien net zeggen, maar ik kwam als hier een rappelzak in die polstok en dan, nee, dan wordt het net. Onmiddellijk de kracht Er eruit. natuurlijk al 6 die voorbij die niet hebben gezongen. En er komen nog wel een aantal die echt wel voorbij. Nou, we krijgen nou wat meer oude glorie, want op deze les zit bijvoorbeeld ik een Agen Hulder, hè? Ja, blikstender, dat is Die ik wel lang sprong als junior al 2041. Had toen ik heel skoft een evenaring was van het Nederlands juniorenrecord. XC kwam met Jacco de Groot. Precies. Ja, dat En het had heel skoft worden dat er oren nog heen gang ben, hè? Ja. Die krijgen we straks als eerste in de derde groep. Ja. Derde groep Senioren van de 1. 5, dus dan ben we zo'n beetje Ja. jelven. Gewoon een bosje, hè? Dus het wordt wel spannend alweer, want dat waren dat. Maar Ze goed. komen dan een wat donkerder wolkje. Komt voorbij, maar ja, zolang het er niks Nee, uitvalt, zitten wij er mooi. kunnen we erop. En met name als zou kijken naar de tijdstraat. Die heeft vanochtend hier nog de bus gezeten. Nou, Mare Dijkstra staat op een schaars bij de vrouwen. Ja. Meldt zich af. Dus Zit ik wel eens in een rustig commentaar, ja. Precies, ja, zeer betrokken hier bij de vereniging. Dat van alles, coacht, jouw commentaar. en dan En wie hebt, maar wisselend succes, zoals je ze kennen. Ja. Doen we weer inderdaad prima. Maar daarna komt mis bij die sprong. Middelste batter. Douwe Franke Westra. Die veert wat onderwijs. Dat is juist net heel vaak. Nee. Zeker net bij de wat meer geoefende jeppers. Maar hij mist de polstok en dat is toch een essentieel onderdeel van de Die sport. maakt al mij. Die met allemaal jellen erin. Het helpt wel. Ja, precies. Dat je 4 sprongwaardje willen en het ook zo handig. Nee, dat is sneu, maar gelukkig Is het geen maar... blessure. Nee, en het is nog maar de eerste sprong, dus... Ja, Dat brengt ons bij de senioren, bij Mike Baks. Ja, Santje 28 en Boeten de Sector. Ja, dit is nog wel zijn jongen. Dit ek twarkampen en dergelijke geregeld zelf had dat hij ek mij kent. Het is altijd wel wat een verrassende springer van mij. Het is soms alles, het is soms niks. En nu is het deze keer niks. je hebt altijd wel van echt in de stokbosje. Ja, Je hebt toch wat woordenplan. maar heb ik minder in de uitslagen. Dus ik had het idee dat zijn carrière een beetje een onderwending kregen had.
Ja. En zo is het nou in het wel, als je net met mij trainen, dan doe je net met mij. Nee, is In uw tijd, koers van vakantie aan nog kampioen worden. Ja, In de B-klasse. Dat is gebeurd. Dat is gebeurd. Ja. En dat is misschien ook wel een goede ontwikkeling. Ja. Dan nu straks hard gaan in die seniorengroep 1. Nou, toch een peer limieten die het hellen binnen bij de senioren. Minne Smit dus prachtig met die 1896. Jarno Hoekstra met die 1899 zelfs. Ja, en vanzelfs Bouke de Jong met die 2076. Al de rust. Dik persoonlijk record. Ja, doet een unieke prestatie. Die ben in elk geval wis, maar er komt nog een polen toppers achterom. Dus ja, zul je eerst maar eens bij de beste sectie te leren. Of in elk geval hoe die 18 heel bedoel ik. Zijn ze het in. Ja, zeker. Ja. Van mij krijgen we hier Marije. Ja. Marije Reitsma. Oeh, die mist de eerste slag, hè? Ja. Nee. Begon dit seizoen heel erg sterk. Ze zat heel goed in. Maar dat helaas Ja, zet het seizoen uiteindelijk in de topklasse bij de vrouwen, maar is nou toch een categorie zakken op basis van klassement. Want ook in die categorie is de concurrentie echt mijn sprongen vooruit gaan. precies. Waar is dat waar keer Marije? Ja. Nou, de middelste De batter. blonde Adonis en dat hebben we door Eldert Simon Groenhapje van het Heidenskip. Dit hier ik lekker op dreef. helemaal recht. Margit Scheef. Ja, had ik een Riege wedstrijd mist. Ik weet niet Ja. of hij op stage wie of dat er iets via mijn blessure, maar hij is een Schotje uiterst geslagen bij West. Ja, Maar meld hem weer. Ja, en als je een PR hebt van 1668, dan dan doe je mooi. Die limieten helemaal. dan ken je die limiet hebben. Ja, Bij de senioren. Daar staat nog Ricardo Fay als laatste van deze groep. En kan die nog mee of blijft hij weer op die 18 meter lijn hangen? PR krijgt wel zitten op het Oeh, het baltje. komt op het balsje, hij doet de vinger omheen, maar Ja, dat is bluff. ik weet net, het kan wel eens een beetje voorbarig wezen. Ja, je weet dat het baltje is een indicatie. Ja, hij zit nog zelf ook even heel geconcentreerd van, want dit Het had net hoor in elk geval. kost allemaal Shannon, Frederik. Dat is helemaal geen miljoen, hè? Jazeker. Hij niet met 12 vingers in de neus. Ik heb hem hier Warlien interviewd toen hij bij de junioren de titel won. Ja. Bij 2 sprongen over de jongetje meter. Die had er nog nooit sprong. Nee. Maar dat iedereen hier was 2 keer, dus hij Precies. kent het wel. Dat denk ik net dat het echt een heel is, ik heel eerlijk ben. Maar Op de tribune daar zitten de junioren, toppers, blonde hier, het zwarte shirtje. Germ Terpstra, de man die viraal gang met zijn fantastische sprong hier in het Heidenskip. fantastisch. Ja. 2024 heen, het PR. Ja, maar vooral de manier waarop, gestrekt eruit. Nou, die komt straks nog Ja, in een letterengroep. Als je dat bent, toch de jongens weet je voor naar de bult af. klopt. Even keer naar lijfwedstrijden om dat mooi te maken. Spectaculair. Oh! 1860 jaar hebben we nee, gekregen dan luidt voor dat Ricardo baltje Fay. nog, Hier de takkelik. Hier de takkeliek en dat is eigenlijk ook wel mooi, want het is wel een liepen die we erbij herkennen. Ja. PR 2020. Ricardo Fay dus ek de limiet hellen. Dus in elk geval de vierde. Er zullen nog vele volgen. Nou. Dan zullen we hier wat stand staan die er minder tot ogen. Die ben Craig West. Commentaarbus het oer. Als zo'n meisje niet hun plaats. Ja, we zitten er nog junioren C. Junioren C, die worden B en A gaan stekken gewoon. Ja, dat bedoelt Van de Mol. Ja, Van de ja, Mono. zeg als Charlotte. Middelste batten. Ja, ik heb iets gehoord. Ja, ja. Daar hebben we Jelle de Ruiter. Jelle eruit. En die gaat de wetter. En dan is het voor mij heel nieuwsgierig op de seniorenbatten, want daar staat echt een oud kampioen uit Burgum, Age Hulder. Ja, Ek hij, krijgt als Bart Helmholt, is daar trainer, begeleidt jeugd, maar ja, traint echt wel eens even mee en slingert hem dan toch vrij makkelijk 18 meter. ja, blikje. Mooie jongen. Oh, ja, dit zit er veel belovend in. Oeh, Ja. maar nou zak het er naar onder. Ja, maar- Nou, laten we zeggen even een valse start, maar ik denk net op het laatste van hem jongen aan nog. nee, want wat een lekkere oren, jongens.
dan pakte hem denk ik wel beet. Dan liet het vet, maar... Hij was vooral heel goed als junior. Hè? Hij weer fantastisch. Nederlands kampioen, Fries kampioen, Fries recordhouder. Dit is toen zal ik wel een beetje van, hij is wel heel licht. En op een gegeven moment met die stok, ik veerde. Ja, maar goed, als je om 20 meter springen kiest, kun je de wedstrijd winnen. Fantastisch. En een schitterende stylist wat dat betreft. Voor zijn jongen, die stond naar een wedstrijd daar. Dit zo'n schitterende spronghandje heb. Bij de vrouw beginnen we bovenaan in de lijst met Boukje de Boer. Ja, 12 van 02 is net genoeg voor finale. Dus er is heel wat bij, matten. Ze er nog altijd beter uit, alleen als hij draait op een stok en ze niet uit koers. Ja. Nee. Je begint te draaien met de hollen en met lief, dan is eigenlijk de koers al voort. Hè? Kan je het vege lijf dan wel eens droeg houden, dat slag het Boukje, maar dan die topsprong vierentje. Ja, Frederik Kramer bij de senioren. Momenteel toch de man in vorm in Friesland. Jazeker. Jongetje jullie, hier in het Heidenskip, hoe het voor 20 meter en 58 centimeter. Ja, hij won denk ik in Gripsjerk. Ja, hij had de meeste wedstrijd won. Alleen dan ga je hier toen wel heel dit junior boven. Ja, dat is wel frustrerend. Had er ik zijn, hè? Van, ja, eigenlijk ben ik als senioren toch. Ja, dat viel hij geen winnaar. Iets te bot om het gokken op die 4e sprong. En ik ben blij dat hij dat om jou te stoppen heeft. Want uiteindelijk roepen wij het net als wij erover verstand van even Erik, maar wij roepen dat wel heel lang. Ja. Van jongens, bouw nou eens een wedstrijd op. Ja. Dus, nou ja, maar even een afwachtje. Maar Frederik Kramer, die mut, maar die willen we natuurlijk heel graag in de finale erbij. Hè. Ik ging er bij hem vanuit dat hij 1 sprong nodig had. Dat zullen we denken. Want voor hem is 18 heel, is training. Precies, dat is een heel eenvoudige zijn niveau had er. Maar goed. Nog het maar eens even, hè. Ik bedoel, het moet wel even gebeuren. Lekker makkelijk lullen. En hij is natuurlijk vrij licht. Dus als die wien niet een keer een vlaagje houdt, dan laat er op dit moment even die wien laat even helemaal plat. Daar komt er, Frederik Kramer. Lekker stil is. Zit er net verkeerd uit? Ja, dat is hem net verkeerd. Als de rug giet, en dat giet er net. Nee, je hebt te veel in koers. Wel een dikke 18 meter, maar net genoeg. Nee. Middelste batten. Nee. Jelte Veldman. Gaan we het dan hoor. Ian van de Pupillen uit Burgum. Dat ik coacht onder oren. Mij terug, Bart Helmholtz. Dit we letter nog in actie hopen te zien. Hier we naar de verhaalje. Brenda van Oort-Baars. Wat doet die houdt ik er zie en nou. Wat zonde, ja, wat zonde. Die was spectaculair. Ja, dat is in ieder geval maar gevoel voor show. Typisch dat die Hollanders dat samen heersen, hè? Ja, jongen. Het is spittig van haar dat ze scheef is, maar nee, maar het is een kunst. Het is absoluut een kunst. Ik heb vorig jaar een keer zo met het Fries kampioenschap volgens mij als analyticus van de Hollanders binnen de baas door de stok. En in Friesland is vaak de stok de baas door de jeppers. Dat is misschien wat een onsympathieke constatering, maar het is wel vaak zo. Het komt wel vaak uit. Dus, wij gaan net volgen van dit soort akkerbaan. Ik weet dat naar Rutger Haanstraat, hè, Ken? Die ken ik, ja, die kan ik nog wel aardig corrigeren. En dan echt nog 4 komen. Ja, nee, maar er zijn net volle die dat kennen. Maar ik weet zelf ook nog wel, Frederik, toen wij vroeger jong waren en wij zien het op 4 hebben en we hier een trainer, elke trainer verbiedt het dus. Ja. Wij moesten de kop omheen en we zitten op inkamer. Ja. En als de scheef kon daarop, dan zijn we los. Nou ja, een beetje sturen maar die stok. Ja, dan kan ik mijn NK aan, dan zeggen we later weg. Ja, en die doet niet door. Meestal hebben we hier. Dat doet niet. Juist. Maar ja, wij denken altijd, nou ja, goed, het is een kunst. Ja, Jan Teerde Nauta schiet erkleer. En dat is een jongen die de laatste wedstrijd de tiert uitvoer. Bij de Haan de pols raar rekken. En toen hem aanmelden, maar ja, in potentie. Ik een jongen die wedstrijd winnen kan, had er echt bier. Dit lekker in de stad. Dit lijkt het met zijn haar, hè? Dit lijkt het helemaal met zijn haar. Serieus? Hoppakee, dikke nieuwtje meter. En misschien wel richting 20 zelfs. Nou. Het leven is soms ook logisch, want ik denk Frederik als de barbiers bent, die sprong als een krant. Hè. Hij gliert echt 20 centimeter. Dat doet er altijd. Oké, dus dat is hij hij. op. Ja, dat kan natuurlijk eens. Zo'n 30 kinderen hem verder gaan. Ja, eerst even zakje lid en dan.
En als dat maar wist, als het al dit Ja. kost, dan wordt Ja, het... dan zegt de polstak erop, dat klopt. Dus dat jet bij hem. Oké. 19 meter 65. Tje. Jontje meter 64. Ah, dat Mooi is- bouwen hier weer dan vroeger. Ja. Jontje 64, nou dan ben je... Zo, hij krijgt de felicitaties van zijn clubgenoot tevens op. Maar ja, dan die is wist. Ja, Sprongje, hè? ja, nee, hartstikke mooi hanteren. Heerlijk. Bij de vrouwje. Binnen we ta aan Douwina de Jong. En die zit er wel net raar in, maar prachtig in. Maar ja, op het punt komt ze net voorbij. Nee, sneu. Oh, dat is heel wat ontwikkelingjes hier. Ja, Middelste bad. nee, maar dit is een mooie groep. En je nooit de groep dus helemaal om te smullen. Wat dat betreft, Martijn Suidersma is dit. Martijn Suidersma, je moet een post bij de jongens nog finalist. Derde plekje. Ik een jongen met een PR oer de Santje Meter, Santje 02. Maar nou te voorzichtig. Hier kan ik te voorzichtig bij, hè? nee, eerst denk ik toch wel even. Eerst die limiet maar. Het is toch te dichtbij stier, dan ga je een raket naar de andere kant. Klopt. En dat wil jij wel hebben. Er is altijd maar. Ja, nee, het is een heel gecompliceerd speeltje, dat weten we. Zo simpel als het eruit ziet, zo moeilijk is de uitvoering. Ja, en daarom heb ik van iedereen altijd die enorme waardering. Ik richting mijn koor, wat die topsprong de wolken komt. Ja. Want je weet ik dat dat misschien maar 1, 2, 3 keer per seizoen gebeurt. Ja. Ja, we zeggen nog even op het eerste scorebord. 1964, dat jet bij Jan T. de Nauta. Die hem dus in één sprong voor dadelijks kwalificeert. Ja. Neem in Grootherre, Roen Eventrot beeld. Ik een concepter bij de vrouwen, bij de dames. Zij komt straks in de 4e groep. We zijn nu in de 3e groep bij de vrouwen en we zijn nu nog steeds in de 1e groep. Dus die begint haar rustig voor te bereiden. Ja, Hilde van der Wij zet de stok. Die gang de eerste sprong te wetter. En op de middelste barrière zien we misschien wel de ontdekking van dit seizoen bij de jongens. Begon bij 1584. Ja, Hier is zijn leven in de wedstrijd nog nooit 16 meter sprong. Sprong toen Santje 03 en 1802 in één wedstrijd. Ja, precies. En intussen zit er op 1838. ja. Dus wel leidt bij deze jongen de limiet. Heb je Ja. hetzelfde, denk ik? Nee, dat vliegen die echt al. Hè? Wij hoort dat op. Kijk, jongenskampioen West tot Syrië, tot Tolwier. Ja. Die staat eigenlijk nog steeds op schaansrecordborden in drills. Ja, In zijn leeftijdscategorie eerst helft van de bij. weg. Nou, dit koers Nee, had die ik. hanteerde nou Dit daar koers van die had. hand. Ja. Oh, je had hem. Ja, ja. Ik denk het al. Oh, dit koers ik wel even broeken, want het kwam wat stroef de laatste Precies. weken. Maar dit weer even een hele lekkere. Ja, PR is 15 tolen. Dan komt ze heel dicht in de buurt. En ja, kijk eens, je hanteerde nou daar. Ze niet eerst even zien 15 centimeter. Senior. Nou, wat oer. Ja. Lucas van Eyck. Lucas van Eyck. Shit, dat er goed uit. Oh, jongen, die giet er ik aardig richting de... Nou, even een jongetje, liet ze het winden. Zit ze Lefferts op de middelste batten. Ja, het gaat nog heel hut. Wie de jongens? Zit ze Lefferts. Op 7. Meteen 16 meter. Ja, dat lijkt ook. Ja, mooi op 7. Speelsgemak. Geen energie verspillen. Voort voor de 16 meter. Maar wat komt er op het boord van Lucas van Eyck? Want dat is natuurlijk een hele fraai. Ja, hij weer top. Ja, die jongen die gaat hem echt geweldig ontwikkelen. Hè? Want hij zit qua PR al 21 meter onder. 20, 16 jongen. Lucas van Eyck, 19 meter 91. Jongetje, 1991. jongen. Dat is de tweede afstand van de dijk. Ja. Ja, En roepen nog voor de limiet. Ja, en Sokkerman word ik ook graag jong mooi, hè? Want ik heb er nog zo'n spektakel van verwacht. Zie. 1634 kunnen we noteren voor Sietse Lefferts. Nou, die hoeven Hilde. maar... Echt heel even. Hilde, wij zijn even benijd. Insprong, doe geliefd 15 centimeter, ik denk de giest. En toen? Ja, ik kon het oppakken, dat ik al niet. En mijn best af. Ja, de volgende bezoeker. Zoals ik me wil even. Wij doen dat ook niet. Ja, het ligt op het finale plakje, want dat zit er toch wel in, denk ik. Ja, nou ja, die hoort ik van gemaakt te vinden. Nou, 1484. Best aard. Best prima. En hij heeft afspraak. Ja, ik ga nog gewoon iets tikje. Hier is Lucina. Succes, op naar een IPR.
Oeh, hier, zullen we dan de volgende? Ja, hier is Wiebinga. Die verbetert haar aardig. Netjes. Nevens de eerste sprong. Want dat weer een weersprong. Ja, Helen van der Wij, die 1484, ze is die niet te stralen en dat mij. Ja. Want Safia weer ze dit seizoen Nee, net. zeker net. Oeh, Rutger Piersma, wat doet die bij de senior? Ken die echt onmiddellijk mee? Nee, nog net. Maar zit er ook goed uit. Nee, scoorde een keer met Holland. Ja, die zit de laatste week echt een beetje Ja, er zit op te hikken. Hij had even een wedstrijd won. Hij een PR, leert in Burgum. ja, weer er even helemaal. Hij Hey. kent het dus ik wel degelijk. 2047, dan ben je al een aardige meneer in Philiapland, wil je dat kennen. Maar Het was in hemzelf zijn. Ik weet dat dit seizoen dreig wordt, want hij heeft die techniek om pas op leeg springen. De stok op griezelijke 4. Dus dat zweefmoment is dan heel lang. Zeg van ja, dat zal me wel een seizoen kosten. Nou ja, dan tak hem hier maar bij de oogste. Aan de andere kant, hij had nog 20 sprong, dacht ik, 20 zien. Hier ik op Joggetje juli. ja, Ja, dat doe je bij mooi. En 2047, hè? En 2040 dus. En toen hier er nog oer. Dus, omdat die stak zo vier stiet, hè? Dit is een lidsmandje, maar het is een Hollander en net altijd helpt het om een slagje om een stok. Nee, in dit geval net. Bij jou maak ik wat krediet, want hij is nog jong en lids. Dus dat zal wel komen, maar het zit er daar voort alleen, hè? Ja, Thomas Meijer. Ja. En dan krijgen we nog zo'n Friese knaap die het enorm te keren kan. Prijswierder bij het Koningslepen in Burgum. Timo van de Knaap, die krijgen we nog op de middelste batten. Ja, ik zie ook dat de Nederlandse recordhouder op leeftijd een aanmeld had, Theo van Koten. Oh. Die had een PR van 2060 en dat sprong er toen weer al 4. Ja. Dag Tessa Kramer. Nog een favoriet. Ja, ze ben hier alle keer in dubbelfuncties, hè? Als je Ja, in Wijnheidskip dan ben je ik zou direct zeggen. Ik kwam bij Wij die, geluk, wij hoeven helemaal wat te lul. ik kwam bij de ingang en ik ben welkom hier terug. Woukje de Boer, die nog een lap mis. Zo van, ja, ik wil even Ja, assisteren. een oor assisteren en dan springen we straks vol. Ja, het is misschien net de ideale voorbereiding. Aan de andere kant, het is wel wat heidenskip. Het is wel de ultieme meerskip. Het zou fantastisch warm maken, het zijn echte meerskip. Alles Nou. mooi met elkaar. Julia van Eyck. En die gaat nog ruchter, maar echt wat vlugger hoor. Ja. Dus die maakt het van haarzelf spannend. Julia van Eyck, toch een PR van over de 15 meter. Dus ja, in potentie een finaliste, maar nu nog niet. Nee, dat is die limiet van 15 meter. Dat is wel dreig, hè? Ja, Ja, ja. wel. Ja. Dus ik denk dat ik net 8 meestal dat werpen hè? Dat zullen zijn 84. Sander van Vliet in de topklasse. Sander van Vliet. Nee, je denkt eerst het hoor, leer ik nog een keer voort met de voeten. Nee, die sparret hem nog even. Ja, had ik een PR van 2039. Dus ja, je zit er geen zwakke broeders meer tussen in deze groep. Dit zijn potentieel alle jongens die hun insprong kwalificeren kunnen. Ja, alles heeft een PR dik en dik in de 20 meter. En dan heeft zelfs Sietse Bokma die nooit in actie komt. 21 tritje, dat is PR. En straks Thomas van Midden. Maar 21-30, ja, dat ben ik lietse jongens. Dat zijn echt toppers. En dan is neigen dat de echte kanon daarna nog komen Ja. moeten. En dan gaan we het over man over de yin. De Erwin Timmer Arendsen, de Jacco de Groten. Bart Helmholt, de Galemas. En natuurlijk Rian Baas, de titelverdediger. En nou Geblesseerd ik is, een loopt, maar over die Reinier vorm. Overbeek, hè? Ja, Eerste senior. precies. Ja. Nou, op de middelste batten. Wachten we even op Timo van de Knaap, denk ik. Ja. De tweevoudig prins van Burgum, Ja. Koningsleep. Krijg maar eens van me hoor. Dat gebeurt eigenlijk nooit. Volgens mij is hij de eerste die die titel prolongeerd had. Ja, dat is knap, want zo lang ben je net jongen. En dus een outsider, hè? Maar het Nou, hij moet maar 16 meter. Ja, Maar maar ik denk dat dit nog wat te min is. ja, ik krijg even te raap. Nee, nou, hij mag nog 2 keer. Keer wij weer naar Mara Dijkstra. Binnen de finale. Daar komt Mara Dijkstra. En daarna zit hij weer te redden. Ja, dat moet maar. Ja, precies.
Dat doet het dan maar even bij alle baantjes die Ja, hier zo op het is terrein vervult. Als coach en speaker en neem het maar. Ja, sprong toch ooit 1468, dus ja, daar moeten ze nog heel blij mee wezen, denk ik. Dat je ook kunt laten zien dat je het zelf... Maar ik had zelf de indruk dat Maren had ik wat meer op de coaching gericht gezet. Erbij functies hier in het Heidenskip vereniging. Wat we van eigen hebben. En dat ken natuurlijk, want ik iets qua coaching ken natuurlijk Johan een hele hoop plezier hier aan. Zijn we een van de drie bondscoaches die binnen het Wakkamp bijvoorbeeld. Precies. Hè? Ja, dus dat soort dingen pakken ze ook op. Ja, De graspollen in het zand. Nou, de boel die rekt het al mooi vol. Het stroomt lekker trom bij het publiek. ja, mooi hè. Er is nog steeds wat ruimte, maar als je nog zitten wil, wacht je net te lang, want het vult lekker. En we groeien naar de climax staan, want de echte grote kanonnen, die meidjes staan er gewoon op voor hun kwalificatie. Ja, En daar verwacht ik dan wat van. Maar dat ziet ze ook maar natuurlijk. PR 21 meter tredje, dit hier. De beste seizoenprestatie bij de senioren. Er is een junior die vierde sprong heeft, maar Sietse kwam tot 2083 op zo'n junior in Weesum. Op een hele koude Ja, Trondheimse jongen. vreselijke jong van jullie hebben, want het weer koud. Maar dat En er hier- wat meer je hebt. Ja. Maar in één keer hebben we de twee keer Sietse in de finale, twee keer op de 20 meter. Ja, zeker. Weer best. En de Shepard dan ook, hè. Hij gaat volgende week een trouw opbouwen. Nou, Sjurres. Maar je moet er En ik voor mijn eerste sprong Troy, hè. Helemaal Maar prima. dat is echt een nieuwtje meter, denk ik. Mooi op safe. Wat zijn ze? Dat ben je trouw? Alleen voor het Afghanen heen? Ja, ik meen dat ik kan me vergissen, maar ik meen dat er komen de vreed of sneeuw en dan Mooi. heb mijn zwaar met mij verteld. Want ik ben het vlak naast hem, dus komt ik van heel. Sietse Bokma. Ja. Nou, die ja, 19 meter 22. Ja, prima, hè. Ja, een beetje vreemd, Frederik, dat wij er net nodig hebben voor zo'n brul of feestje. Ik bedoel, Bij deze. wij zijn internet heel ongezellig, zoals ze, wij kennen er best bij wezen. Nou, we dan toch van zien bij al wel. Ja, nee, dan Ik nog heb eens altijd best een bijdrage leveren. Ja. Brent Monsma. Ja, die had nog hoeswerk, want die gang zien eerste sprong te wetter. Ja, dat is natuurlijk jammer. En Brent Monsma, die willen we graag mee gaan naar die finale, want dat is een potentiële NFM-winnaar. Dit lijkt het al beter. Dit lijkt het een stuk beter. En dat is een dikke 16 meter. Ja, Dus ik hij zal is het mee. Kijk, mooi. Marije Rijtsma bij de vrouwen. Ja, die het hut achter moet rooien, hè? Marije Rijtsma. Jammer. Zonde. Kan het zomaar ook in één keer losgaan. Ja, dat is wel Zullen we sneu. het in de toekomst ooit nog eens een keer voor elkaar krijgen, Hendrik? Dat we stellen kennen dat ze om de minuut springen? Ja, dat zou toch wel doen. In Ja, plaats van al die tagelijk. dat technisch mogelijk wezen, zoals ze. Dat ze een beetje uitpraten. Het lijkt het mij net zo ingewikkeld, maar Is je ook eigenlijk steeds zo nooit, hè? Treien meestal die tagelijk de polstok zetten. in 30 seconden draaien sprong en dan 2,5 minuten niks. Ja, nee, dit is van verslagjouwers pure stress hier. Het is net, Televisie technisch is het is wat... het net het wan. Nee, ik denk dat kan hij met de camera. Ik denk van jongens, we zijn mee bezig. Die koffie uit op een kant. Nou goed. Maar goed, we proberen het machinaal hier zo goed mogelijk in beeld te brengen. En de machinaal is dan vooral natuurlijk Corneille, die zorgt voor de beelden. Corneille Bitieri. Dus verste cameraman van de streams. De man die shots maakt van meer dan 4 roeren meteen. Zorg ervoor dat jou het dus alle keer prima volgen kennen. En dan staat de camera intussen op Thomas van Midden. Ja, net een politiejongen, PR 2130. Die pakt hem denk ik ook direct, hè? Ja. Nou, dat is er nog wat. Wel een roemen 8, maar als het 58 is, kennen we ons man. Met een TC te gaan doen. Hij heeft al een optreden op wat wedstrijdleider achter de rug. En hij heeft gemerkt, je kunt de focus niet op alles hebben. Dus hij zit wel te goed We voorbereid. draaien meesken op de sconsen op het pols zetten. Thomas, het is afgoede. Is met, begreep ik. Even zien wat er op het boord verschijnt. Maar ik vrees voor Thomas van Midden. Ben ik gehoord dat ik zeg dat Thomas van Midden de vriend is van Tessa Kramer? Oh, dat zou samen kennen. Dat, er ging wel wat geruchten, ja. Ik had shownieuws juist er net jongen, maar dat zou samen kennen. Ja, nee, Tessa die wordt als Fries en in één keer lid van de Poolse Holland. En
Het had ik met in de schakel, ja. Dat is, Monique van Vliet. Monique van Vliet. Ik sneu, hè. Krekkers Marije Royts, maar de polstok stiet. Ja, misschien 10 centimeter te vieren in dat wetter, want oors dan is het mooi koude moderne punt, maken ze een wereldsprong. Dat is vierjeppen. Een topsprong en een weerdsprong. Het lijkt soms heel dicht bij elkaar. Douwe Franke Westra. Iets wat te rap naar de andere kant. Als we nog melden kunnen dat Brent Monsma met 16:38 zelfs de eerste sprong noteert in de jongensgroep. En daarmee is hij 4 centimeter verder dan sinds leven. Maar goed, dat maakt het verder net veel uit. Die beiden zijn gekwalificeerd voor de finale. En in de finale begint het alweer op 0. Precies. Maar dan hebben we in ieder geval de beide kopmannen van Friesland in de jongensgroep mee naar de finale. Ja, dat is top. Dat is helemaal top. Als we er eigenlijk nog een team van de knaap bij moeten, dan hebben we een super trio in de finale. Bij de senioren staat klaar Alwin Vonk. Alwin Vonk wie vooral het fenomeen in zijn jeugd. Want hij won de NWM al 2 keer als jongen en al 2 keer als junior. Had een persoonlijk record van haast 20 meter, nieuwtje 97, maar dat is al een skofsling hè, dat er dat sprong. Maar waar weet, ken hij een keer uit de slot zitten? Alwin Vonk is een bijskroer, heb ik de indruk. Hij staat bij mij op les. Maar ik had een digitale les. Ja, ik heb hem hier er net bij op mijn ouderwetse les. Maar hartstikke mooi. Het is een geweldige organisatie, want het is natuurlijk een continu bijwerkje van listen. Want er zijn mensen die haar aanmelden, die zich op het moment nog bijmelden en alles ken mij en wat regelen en ken je alle keer. Ja, nee, het crisiscentrum in de Vierleerbus, daar zitten Stuart Huytema en Johanna Duinem, die zitten er ook al 24 hier. Werkelijk weer, die komen die bus net uit. Ha, wat ondervinding. Maar die zijn echt belangrijk, hè, want die zorgen wel dat alles vlekkeloos verrent. Onvoorstelbaar zo'n meisje. Boukje, de boer. Boukje, de boer. Zo dus. Ja. Nou ja, je weet nooit. Dit is een aardige en verder. Ik zie hier 12.02 en 12.03 is dit, hè? Ja, dan is dit een hele mooie 3 meter notering. En dan beginnen we bovenop bij die tredderlijst bij de senioren. En dan zien we weer aangehuldigd die de polstok zet. Wil op de middelste score, laten we de eerst pakken. Eldert Simon Groenhof. Ja, ik een man die zeker de 16 meter in hem heeft. Grutte, sterke kerel. Hier van het Heidenskip giet rap hoor. Vechter wel voor. Beetje briek, beetje heel erg briek. Ja. En dan zit die topspronger dus erin. Maar je kan wel zien dat de leer bekend, hè? Maar keert niks om. Ja. Maarten Groenhof natuurlijk zijn ooit vroeger een topklasse. Goeie rapper, ooit nog een keer tweede op een NK. In Jaarsveld weet ik nog. Ik noem eens maar een sprong. Precies. Toen weet nog, bijklas. Ja, nee, precies. Maar via de aan en de top. Juist. Die week wat jonger, hè? Zo. Die weer wat jonger dus. Als je mij ben ik wat jonger. Maar goed, zeg je het dan. Boukje is tevreden. Nou, ja, Boukje tevreden is, weer wij dat dik. Ja, deze man ken je misschien nog van vroeger. Dat is Age Hulder. Voormalig Nederlands kampioen, junioren, Fries Nederlands recordhouder, junioren. Ja, en is in seniorentijd is er toch wat minder ontleppend kwam. Zijn eigen bedrijf. En nu zit de polskrekker 4. Ja. Ja, een fenomeen qua klimkracht. Hij gaat als een raket omheen. Maar ja, daar maakt het van na, want de pols stiert in verhouding minder 4 als Billy Toppers. Precies, hij is hoog in hier ja, eigen bedrijf, ja. Dan kun je net alles riskeren. En dat snap ik wel, maar ik had dat wel jammer vonden. Ja. Nee, terecht. Veelbelovend talent. Maar goed, hij is in elk geval van de sport nog heel actief, maar nog meer als trainer. Ik denk goed, hè? Verstrek een hele aardige sprong uit. Brenda van Oort-Baars. In hun derde sprong al, hè? Dus het moet nog weer gebeuren. Hij stroomt weer goed neer, maar dat valt mee inderdaad. Blijf je lachen? Ja, ze loopt nog, ja. Ik kan om bij de 4 meter. Toch wel een kolfje naar de hand van helemaal eruit. Dat is dus straks ook wel spannend, denk ik, bij de vrouwen, hoewel we natuurlijk heel wat groepen krijgen. Had er wel 8 over die 15 meter in. Zo nee, wat we dan de aanvullingen.
Maar goed, na deze ronde komen er dus nog 3 groepen van Sint-Johan. Die hebben dus er gebeurt nog wel wat. Ja. Ik heb nog melden dat Thomas van Midden inderdaad de limiet helle 1872 bij die seniorengroep niet correct. Jelle de Ruiter. Dat is te min. Bij de senioren, Frederik, ik ben uit naar de oren, Frederik Kramer. Wij zijn het, de man in vorm in Friesland. Eerste sprong, goed aardig, maar hij moest te rap. Polsdag iets te vol op safe zetten. Krijgt net hoe die 18 meter qua limiet. Nou, gaan we er eigenlijk vanuit dat er het wordt, want het onkomen letten op de te redden en eerste poging, dat is heel tricky, dat is link. Dus laten we hopen dat Frederik er nou echt een lekkere joggetje meter uitperst en lekker terug naar die finale. Sinoorin is prima, insprong is mooi en dan zit er goed in de stak, maar niet er maar rug. Nee. Tikkie. Ja, balen, want Ja. hij ziet er in eerste instantie wel mooi in. Precies Frederik, ja. Maar joggien is een wezenlijk onderdeel van deze sport. Alles wat je allemaal uit de midden, met alles. Ja, Nou, bij de Fralie Boukje de Boer, beste verbetering, trek je 64. Zullen we nou naar Delwina? dat het Dawina dus voor mij 3 keer hand, hè. Dat Ja, krijgt net krijgt een keer lekker al 25. Prachtig in de polstak. Ja, dat is balen. Maar niveau leidt heen en je mat het dus voor de bak. Je kent er net even te bot op safe. Nee, voor haar is 15 meter natuurlijk een topsprong. PR 4,74, dus je limiet laat scherp. Zou jullie willen gaan zitten? Zou die willen gaan zitten? Schruttebatten, Rutger Piersma. Ik zijn knaap die we graag mooi hebben willen naar de finale. Alweer Vonk noteerde niet correct nog een 16 meter 18. Maar ja, goed. In zijn juniorentijd wie dat genau is misschien, bij de jongens, maar bij de senioren maakt er oorlogmeter niet af. Die eigenlijk nog de tussenstand heeft. Omdat Bart Helmhand, die doet weer de coaching van Jelte Veldman van Burgum. PR van 16,51. Ja, dan is een limiet van 16 meter. Haalbaar, maar dan moet alles wel kloppen. Wat leeg in de stak, maar de stak... Oh, het wordt 10 te klimmen, maar... Ja, Bart jou te doen. Gedekt, net. dan had hij zelfs tussen. Zonde, ja. Spectaculair, Ja, absoluut. Ja, maar goed. maar net niet. Kijk, Ja, Bart Helmond. Zijn al, er is op dit terrein net iemand te vinden die meer NOM-titels had als deze man. 2 keer als junior, 5 keer als senior. Maar dat is al een mooi schotling. Ja, en Rutger Piersma redde ik net op. Cameraman die spoedt hem er snel heen, maar Rutger luidt al niet verder. Hij in de stak te 4, kwam net op derde punt. Dus ik Rutger Piersma liet het onkomen opzien te redden en laatste poging. Ja. Die maken het spannend, hè? Absoluut. Zullen we bij de Fralie? Want daar staat Helder van der Wij, ja, die staat in deze groep bij de Fralie. Gewoon op nummer 1, maar die zit je 84. Ja, maar even dat fietsen. Liederke Had ze er altijd, hè? Ja, dus, wat bij haar post ging, maar Dat komt als mensen de polsen nog verder zetten. ja, Dan hebben ze dit soms nodig om toch naar voren te gaan. Maar als ze net gliedje, hellen ze derde punt. nee, dat klopt. Dan stond er ook iemand de stok. Dus dat is een hele oranje techniek eigenlijk. Ja, Wonderbaarlijk. Het nee, is maar wat vreemd dus. je denkt van, hé, dit mislukt. Wat jij erbij hebt. Maar dat is eigenlijk een schijnbeweging. Ja, ja, zo zou je checken hebben. En voorlopig roegelen we mooi terug met je heen, Hendrik. Ja, En, niet knappen, dus gaan we het nou ik net wou sneller in zijn horen. hoofd. 8 minuten moet het. En inderdaad, gelukkig nog. De man onder in beeld hier met de snor en de pet op is Michiel Galema. Ja. Ik een oud lepper van uw stiet, daar hak ik nog wel mee sprong. Ja. En een verneemde heid, hè, want die twalling van hem, Arne en Isbrand,
Ja, Dat ben eigenlijk de man van nou. hij is de architect ervan, zoals je ze kennen. Hij heeft dat toch enigszins maar iets Bob de Molen, ontwikkelen. hè? Ja. Nee, maar ik, jarenlang bestuurslid en zelfs oprichter van de vereniging. Maar Fouke de Vries en Siem Chalma. Dus zonder Michiel en de oorman wie je nooit viel hebt. Zij komt het eigenlijk op deel. Dan hebben we dit jaar net beleefd. Ooit had de man een keer meedoen aan de wedstrijd van de katholieke plattelandse jongeren. En er wint toen ik twee jongens, Pieter en Douwe Bult, Ja. uit Bakhuizen. En die lepten al en die zijn man, voor mij helemaal wel aardig gedien. Kom eens Del, Ja. en van de ene kamer door. En in eerst toen er de kans met Fouke de Vries. En zij is begonnen. En uiteindelijk is hier een jongetje 83 een prachtige accommodatie. Waar gebruik van maakt Martijn Suidersma en die maakt ik eerst nog naar die 16 meter en dat ding, dat lukt. Ja, zeker. Mooi hè? Ja. Roem. En ook Martijn dus binnen. En die is dus echt al in zijn tweede sprong wist van de finale. Ja. En dan ziet dat er toch prima uit, hè? Maar Friske deelnemer. Doen weer heel netjes, want hij ging rug, hij ging mooi kalm. We hebben 2 sprongen tegelijk. En de eerste gaat erin en de vierste gaat correct voor het balsje. En Ja. die vierste dan hebben we het over Sander van Vliet. Ja, en Sander van Vliet hier 14:33 en is nog misschien wel een beetje verder, maar net 4 nog. Nee, Wils Iris Wiebinga dus te Wettergang. En die zit dan echt in de wachtkamer met haar 40 van de vorige sprong. Ja. Voorlopig een vierde plakje, maar ja, ik kan me net voorstellen dat het genoeg is voor nee, de finale. ik heb het 40 wel heel breed hoor. Ja, en dan gaan we meteen weer, ja, al en daarna weer Alwin Vonk is op pol zetten bij de senioren. 16:71 bij de jongensgroep voor Martien Soedersma. En dat is vanzelf een prima afstand. Daarmee is hij voorlopig de vierste. Bij de jongens. En Roem genoeg dus echt van de limiet. En daar komen geen woorden meer achterom in de jongensgroep. Want daar beginnen straks de junioren. Precies. Daar kan je nog wel een beetje. Dus bij de jongens hebben we in elk geval Sietse Lefferts, Martijn Zuidersma, Brent Monsma, dat zijn 3 Vries. Jurre de Jong, dus de 4e Vries. En dan hebben we namens, Oudijk. ja, namens de Posterbond Holland. En dat wordt dan nog omgevuld. Precies. En waar wit is er nog ruimte voor Timo van der Knaap straks. Dat is zo heel mooi hè. Dan ben die groep is dan knap in het waarde. Ja, die zit goed. Absoluut. Alwin Vonk, ja, voormalig Nederlands jeugdkampioen, staat voor die oren voormalig Nederlands jeugdkampioen Agen Hulder. Ja. En daarachter nog een burger dit in de juniorengroep aan zijn keuze vertonen zal. Alwin Vonk. Steeds maar die hier Frederik. Ja. Nee, volgens mij had hij nog steeds een functie. Defensie. Ja. Nee, dat gaat te hut. Binnen Fralië. Julia van Dijk. Ja, die van Petter had denk ik al. Ze zeggen toch wel dat ze Julia van Dijk wel degelijk goed oppakken. Want heel snel alweer. De beste dan nog een hele aardige afstand uit. Ja, die hier tretje 0-2 staan. Nou, ik denk net dat dat nog is, maar als ze daar nog een betere omknoping kunnen, dan ben ik anders alweer wat grutter. Precies. Middelste batten. Thomas Meijer. Nee. Geert de Wetter. Zien tweede weersprong. En dat zou natuurlijk prachtig wezen dat Timo van der Graap hem nog even meldt als finalist. We hebben de hele top draaien qua klassement voor Friesland. Joen in de finale. Wij gaan nog steeds uit van Joen natuurlijk. We hebben positief ingesteld. En meestal in 24 edities ja, is het eigenlijk altijd goed waar wist. Ik weet 1 of 2 keer is het de finale uitgesteld. Toen moest het net snel de dimensies. Ja. Maar ja, 24 hier is dat natuurlijk een mooie score. Ja.
Ik wil eens een keer een heel warm hand. Ja, daar is wel... Ja, en ik herinner me toen zo'n snuiten met je finale, en toen was ik al een machtig veel sprong. Dus toen zei hij wel zijn van, goh, misschien mag dit wat vaker doen. Ja. Het probleem is dat je graag alle Hollandse deelnemers je hebben willen. En ja, dat bent toch wel een categorie die toch wat besmeer had zien. Het leppen op snijden. Ja, en dat mag ik respecteren. Jacco de Groot staat er bekend om, maar ik weet dat er meer binnen. En dat is toch wel heel jammer dat die gaan plaats staan. Goed aan de andere kant. Je moet wat, er moet altijd een plan B wijzen. Dat je dat uitwieken kan en uit de snijden, en dat ik ben mooi. Aangehulder, stiet alleen maar eerst te proberen. Maar Dijkstra, ja, die oren hebben we net veel genoeg. noteerde strakjes al miljoen nodig. Dat is haar eerste van het seizoen. Maar heb je nog wat drukke werk? Aangehulder. Op de eerste batten. Nou, wat nou gebeurt als je trein sprong? Alles of niks voor Aangehulder en het wordt niks. Nee, het is... Helaas. Jammer. Want hij kent het nog steeds. Ik weet wat er op trein betekent nog snel is. Ja, is van alles in het bloed. En is een rasliefhebber. Maar je juist echt, als je geen wedstrijdritme hast, Nee, dan is het toch worst. Dan wordt het altijd een lucky shot. Datzelfde had natuurlijk straks ik van Bart Helmel, die had soms geweldig uitschieters. Ja. Maar geen wedstrijdritme. Nee, en hij is juist er waarom kwam van vakantie, denk ik. Hè? Dus hij zal ik net heel volle train houden om de 2 weken. Maar hij had nou wel een bepaalde basiskwaliteit, ja. En daar schrikken de meesten nog steeds van. En het is een psychisch speeltje in het 4 jaar. Want de kop zuid van wat er gebeurt, die 18 hele meter de lightje komt. Timo van der Knaap. Gaat hij mee met de jongensfinale of net? Timo van der Knaap, over de 16 meter. En dat... Nee, dat werd hem net. Jammer. Dat is heel jammer. En zag je de 12-voudig prins van Burgum van het Kennislab hier dus kopje onder in de kwalificatie. En dat is voor mij echt best een verrassing in hem. Ja, absoluut. Dat was hier even net toch. Maar dat is wat het is. Dat weet ik zelf ook. Erik Renk van de speaker in 15:28 in aangaan. Wat weer achteruit de 8e afstand, maar dat, nee, dat zit er net niet. Julia van Eyck bij de vrouw hier noteerde wel degelijk 34 dus dit is al een ontwaarde, hè? Maar hij rijdt maar. Hoe gaat hij nog mee? Ja, Die verbetert hem wel, maar dat wordt echt rekken hier straks. precies. Julia van Eyck, 44 zou dus de tretje fjouwen. En Monique van Vliet bij de dames is de laatste in de eerste ronde. Dan komen er nog 3 groepen. Dus dat duurt nog wel even, dat is helemaal net slim, mits het maar droog bloed. Wat dat betreft springen ze redelijk synchroon met de middelste scores. Dan krijgen we nog 3 groepen. Freek Kramer. Ja, nou moet het Geert gebeuren van Freek Freek. Kramer mee. Dat zou echt een daverende verrassing betekenen. Nou, die had klauwen, denk ik. Nou, het is ongeveer het bandje, maar zijn uitdrukking zei eigenlijk alles. Ja, het is te min. Dat is wel even Jongen, dat is een aderlating voor het heidenskip. Zeker weet ik toch de nummer te rijden van klassementsambitie. Ja, dus hij won de laatste wedstrijd met de senioren. Ja, plaatselijk favoriet. Ja, dat is echt veel hebben. Moet je achter je heel springen, dat Die doe mag je. nou hopen Ja, dat net iedereen 18 hele meter springt en dat hij als een van de besten dan misschien nog dat zou nog kennen, ja. Dat zou nog kennen. Die kost dacht ik net zakkerust. Nee, maar ze is nooit. Johannes had 12, hè? Ik ben benieuwd wat er op boord komt. Over de 18,5 zijn. 11. Trekkers die er wel voor. Ja, de speaker meldt ik al. Ik ben al 11 die door de 18 hele meter weer vermoorden. Dus ik al 12. En dan nog Jochen. 1843, ja, dat gaat het om zo'n lullige centimetertjes. Ja, Maar dat kan ons hele duren worden. ja. 1843, ja. Hij viel het zelf direct, hè? Ja, nee, de teleurstelling weer voelbaar. Dus ja, het is zo.
Hier gaat Monique van Vliet voor haar laatste optreden hier op de NWM. Zij blijft staan op die tol van Joontje uit haar eerste sprong en is dus uitschakelen bij de vrouwen. Ja. Nou, de middelste batten. Dat is Arend Veenstra, dat denk ik. Nee, dit is Douwe Franke Westra nog, hè? We zien tweede sprong. Ah, ja. Dat klopt. Maar dat is niet voldoende. Dus ook die is nou clear. Hij lijkt al achtste, maar die tol van 64. Dit verbetert hem net. Goh, die Freekraan. Ja, zijn die maar. Dat is wel echt, ja, dat is super sneu. Rutger Piersma, ja. Hetzelfde verhaal. We het nog iets en dat gaat net gebeuren. Nee, die doet. Die gaat echt net mij. Jongen. Dat Echt een eindenschip. Ja. Dat vallen nog 2 mensen even nou die er graag bij hand in. Ja, en die op een goede dag misschien zomaar Die kunnen ik winnen. van een verrassingsparty kennen, ja. Of in ieder geval een top 3 notering. Maar goh. En dat is juist al Rutger gelijk al. De 3 ging eerder. Hij zit mooi in de stok. Ja, de stok niet net op de punt. Erg jammer. Zou het dan toch wat extra druk Jaan aan thuiswedstrijd? Ja, de thuiswedstrijd misschien wel het feit dat het ongewoon is op de tweede sprong. Dat is dan toch. Ja, het jouwt ik gewoon. Het is een ingewikkeld speeltje in het vierde hebben. Je springt net even met 12 vingers in de neus, 18,50 meter. Dan moet dan alles een beetje kloppen. En dat, ja, dat klopt het nou duidelijk net van deze man. Dat moet duidelijk wezen. En dat is jammer. Nou, dan krijgen we bij de vrouwen. Daar krijgen we nou damesgroep D. En daar staat een dame. Die heet Berber de Vries. Die sprong hier hier een persoonlijk record van 15-16 bij de Famkes. Ja. En dat leverde haar heel verrassend toen de NWM-titel op. Maar ja, dat weer de Famkesgroep. En zij is nou eerste iers bij de vrouwen. Wat kan ze nou? Nou, maar ze aardig verder, maar dit begint net niet zo aardig, Nee, hè? het helemaal net aardig. Dit is voor een eerste sprong helemaal net zo beroerd. Nee. Dus Berber de Vries liet zien dat ze hier Bermeiden wandel. Ja. En dan had ze gruttelijk om. Mooi begin, Berber. We beginnen naar de senioren. Want daar staat Sander van Vlietkleer. En ook die zit nog net in de finale. Sander van Vliet, ja, 18 meter en 27 centimeter noteerde, maar ook dat is te min. Voorlopig. Nou, dan moet het nou gebeuren met deze Sander van Vliet. Ziet er al beter uit. Maar is hij er nog? Nou, nee. Ook net. Goh. Dan doet dat hele meter nog wat, hè, bij die Dat kwalificatie. is, kijk, die klimslag die is nog maatje must. En die komt dus omdat ze erop kiest, dus die krijgt net maatje. Zus, die hele jongen wel makkelijk, die 18 meter. Ja. Maar 18 heel is Precies. toch wat oors, hè? Ja. Ik zou zeggen, de taken meer een jongetje meter met. Ja. Van dat gedonder, hoor. Eldert Simon Groenhof. Kent die hier niet houden, dus ik heb nog een bosje liggen. Ja, dat ziet er aardig uit, maar ik ga liek het scheef te gaan. En dat giet er ik, zelfs niet wetter. Jammer, hij had het proberen, hij had het bezocht. Terwijl je niet houden, schip ze eerlijk met Van Oorwezen. Er achter u is Frederik, wij kennen dat niet zeggen, want wij zitten keurig in intentie. Maar Wat donkerder, hè? het wordt al wat donkerder. Wij hier van diverse meesken dat het een uurtje dat we hier toch het net helemaal droeg houden gaan. Maar goed, zolang het giet, dan giet het. Maar dat is best. En na Alphen gaan we meteen door met de seniorengroep F. We starten met Bart Helmholt, Erwin Braat, Kijk. Rood, naar Brandsma, Monika Alma, Reinier Holbeek. Komen we in de Dan hebben we seniorengroep F, maar ook nog een seniorengroep G. Ja, Dus we zijn er al lang net. nee, je bent een vrouw. En we die hebben staat zelfs wel nog vrij. senioren H. GH. Ja, dat doet een bosk mee. Meer Ja. dan is dit Bart Helmholt. Hij moet even wachten wat Alwin Vonk dadelijk docht. En zodra het Alwin Vonk in zo'n bed leidt, kan hij beginnen ons zien NWM. Maar er is niet meer lepers kleer. Want bij de Famkes zoeken we... Monique van Vliet. Nee, Fabienne Overbeek. Oh, daar is hem gelijk. Ja. En net de minste. Want ook dat is in, maar een PR oer de 16 meter. Ja, ik zie het. Die je zomaar
wat uithellen kan. En die begint echt aardig, hè? Heel snel. Vrij makkelijk. Lekker om mooi te beginnen. Niels de Wien in een heel boot om begint te heljen en alles hier om ons heen klappert. Denk ik dat we een ruin van een buis zitten. Nou ja, let het maar even flink gooien. Dan schoot zijn buiken er hopelijk iets snel doorheen. Ik denk dat het is een agrarisch om jou hier in het huidenschip. Maar ik denk dat de meeste boeren, ze staan nog hier genoeg met haar hand de laatste week. En dat die denken het goed doen. Nou, Alweer Vonk. Kan die nog een keer uitblinken? Die wien er fel op. Ine Wien. Nee hè, die waait onmiddellijk om. Ja, zie je het net Nou, mooi. die is alvast wierd. Ja, en het waar slaat hier op het moment even heel hard om. Maar vooralsnog is het nog droeg. Jelle de Ruiter gaat echt net mee in de jongensgroep. Lastige omstandigheden, omdat die wien niet in één keer opsteekt. Dan heeft natuurlijk 2 sprongen makkelijk. Dat die wien langs zijn hut net waaide, ja, dan heeft de polstok inmiddels staan. En dan ken je weinig ontwan. Dat is een beetje pech hebben, zo kunnen we dat rustig stellen. Ja, en wat doet dat met een man als Bart Helmholt? Ik herinner me nog van Fjouwer in Lien, een FK, op een zaterdag, dat Bart Helmholt zei van nou, laat mij maar even oefenen hier, als we met deze wien wil springen kunnen. Ja, nou is hij 100 kilo. Ja, En hij sprong even als analist weer toen, hè? Ja. Sprong er even 20 meter. Geweldig. Maar hij zei ja, de famkes die waaien voor de bien. Precies. Zo, als Ian het hak kent, die wien, Ja, is Bart. dan is Bart het, maar ik vrees dat er wat paraplu's zichtbaar worden in het Ja, je publiek. ziet er wat bewegingen op het veld. En dat er wat matten oprollen worden. Dus Ja, ik het is, denk dat de vooronkondigde buien nou toch echt het heidenskip voelen. Hè? Ja. En dus zullen we even onderbreken matten. En met de handjes kniepen matten wat je zich verder ontwikkelt vanmiddag. Ja, het publiek ziet het even dekking, want ja, er kan een bui uitkomen. Men ziet het even de tinten op, de oerdekking op, even droeg zitten. Daar is de bui dan ook. Dus voorlopig kunnen we net ons dan melden dat het heidenskip voorlopig even op slag gaat. Even in afwachting van een volgende droege bui hopelijk. Maar voorlopig krijgen we een lekker bakje koffie onderbeen. En hopen we zo gauw als mogelijk de trieën weer op te pikken. Maar op dit stuit is het in het heidenskip bij de NMM even een rijnpauze en wachten we op een vervolg.
Annie van der Geer, zou hij met de bus willen komen? Of als iemand dit hoort en Annie ziet, Annie van der Geer, graag even naar de bus voor overleg.
besluit genomen. Dus voor de mensen die dat willen horen, kom even uit de tent, dan is het daarna ook snel natuurlijk rond. Het volgende is met de TC en de NFM-commissie besloten dat deze NFM-voorrondes worden uitgesteld tot 6:30. Dat betekent dat het dus vanaf nu is, het is nu ongeveer 3 uur, hebben we een pauze tot 6:30 en vanaf 6:30 zullen de voorrondes verder doorgezet worden. Dus vanavond gaan we de voorrondes verder uitspringen. Dan hopen we dat we vanavond alle finalisten bekend hebben. En dan zal de finale morgen gesprongen worden op zondag om 3 uur. Dus, nog één keer samenvatten. We staken nu de wedstrijd. We lassen het nu even uitstellen uit tot 6:30. 6:30 komen we dan weer, maken we de voorrondes af. Dan hopen we de finalisten bekend te hebben. Dan gaan we daarna, zal gewoon het feest doorgaan in de feesttent. En dan morgen om 3 uur vindt dan de finale plaats. Nou, ik denk dat ik het niet duidelijker heb kunnen zeggen. Dus dat is wat het is. Graag zien wij iedereen weer vanavond om 6:30 voor de verdere voortzetting van de voorrondes. Daarna het feest, morgen om 3 uur de finale. Bedankt. Daarnaast is er een telefoon gevonden en die telefoon is van Hendrika Groenveld en die ligt bij de intrek. Er is een telefoon gevonden, die is van Hendrika Groenveld en die kan opgehaald worden bij de intrek. Mochten er verder nog vragen zijn, meld bij de bus of bij de DC of bij de NMM-commissie. Zo, hè?
Ja, kindje ver. Nou, best niet. Oké. Nou, kan ik even in de hoek. Hier. Kan ik dan zo, heb je mooi decor? Ja. Ik heb genoeg. Zodat dan gewoon... Ja, ik heb genoeg. Dus later is niet op. Gaan wij nu in bed? Gaan wij nu in bed? Ja, je kan nu... Zit er nou iets op? nee, nog niet. Maar ik kijk daar. Nee, Omdat, maar goed, het staat totaal zo. Maar zitten wij daarin of niet? een beetje, Nu nog niet. nee, nog niet. En, ik heb een standaard, ja. We moeten... Nou, ik wacht even op... Hij is een beetje schuin. Ja, Dan, ja. ik ga een beetje Ja, maar zie, het wordt nog steeds live uitgezonden. Hè? Dus ja, je kunt wel van alles nu gaan doen, maar dat komt allemaal in beeld. nee. Laat hem maar. Je kan beter even... Je kan wachten, je kan poetsen. beetje. Test 1, 2, test 1, 2, test 1, 2, 3. Klaar? Sietse Hilbrand,
We zitten hier bij de NFM in het Heidenskip. Een evenement wat te lijden had van de waarsomstandigheden. Wij hebben hier een mooi kwalificatiesprongen als jongen. Maar het Rijnwetter is ook in de Zuidwesthoek actief. Wat is je besluit als wedstrijdleiding? Wij hebben op dit moment besloten dat wij de wedstrijd stil is tot ongeveer Jouwersaan. En dat we om Jouwersaan werd er ook in, maar de voorrondes. En het andere besluit is dat we besluiten hebben om de finale morgen om 3 uur te springen. Dus wat er gebeurt als er de kwalificatie aanmaken wordt, die finale, dat is sowieso net meer joert, maar op zijn betiet morgen om 3 uur. Ja, dat klopt. De voorrondes met nog 3 groepen. Dat zal 2 tot 3 uur worden, dus dan hebben we geen tijd meer om van die nog een finale te springen. En dan wordt het nog steeds kiele natuurlijk, want je weet ook nog net hoe het voorkomt. Nee, dat is en bloed een gokje. De waar voorspellingen zat van nou zeggen een soort mond met die van oude oorstraaien zo droeg wezen moeten. Dus daar hebben we een beetje op gokt. Het wordt een spannend evenement zo, maar om hele andere redenen. Ja, net om de sprongen. Hoewel ik heel eerlijk zeg met dat er jood al terug verschillende lepers hele mooie sprongen maken binnen. Maar het waar dat houdt dus op dit moment helaas heel erg bezig. Ja, als we dan toch een heel beetje verder joggen, als we de agenda erbij pakken, dan is snijdt met je echt wel het uiterste dat het nog kan. Hè? Want is het mogelijk dat die finale dan misschien helemaal net meer plak vindt? In het eerste geval zou het inderdaad nog kennen. We gaan er eigenlijk net vanuit, maar daarom hebben we bewust van morgen 3 uur gekozen. Stel dat het morgen midden net gaat, zonder nog een beetje trots komen kunnen naar morgen. En daarna houdt het helaas wel op. Want de agenda zit gewoon vol. Ja, die zit inderdaad vol. Volgende week hebben we de eerste de wedstrijd nog weer. En natuurlijk het FK komt er ook alweer om. Ja, dan houdt het helaas op. Is er nog een mogelijkheid om te zeggen na de voorronde, we halen er afstand, er komt toch een winnaar? Want dat kan eigenlijk net, hè? Want net iedereen had 3 gesprongen. Nee, op dit moment nog net. Dus formeel zou het net kennen. Dat is de charme van het NFM natuurlijk. Dat we iedereen een kans hebben om in de finale te springen en hem daarop automatisch. Voorlopig gaan we ervan uit dat we hopelijk Jalversaan van de Jonne weer actief binnen. Ja, dat is de bedoeling. Soort succes. Dank u wel. Ja, en dan ben ik samen mooi de gang erin.
had een beetje moeite met die tractor. Waarom? Om een kortboord te pakken, maar ik kon wel een beetje inzoomen. Maar voor een trekje hier, is het moeilijk om kortboord. Maar misschien dat, die is ook beter.